Goeie jong, beste meisken. Ik wacht even tot iedereen zijn plakje voelen had. Goeie jong allegere. Speciaal welkom voor alle meisken thuis. Ja, ik zeg welkom, maar ik ben je net in mijn eigen huis. Wie ben je jood als Rie te gast in het Dockinga College. Jong hebben een informerende rietsgeerkomst door het project van het Scholenpark A te Dokkum. We vergaderen op deze locatie zelf en we binnen dus de gast in de Vinnen. Vooral toen deze rietsgeerkomsten had een aantal rietsleden deelnam aan een rondleiding om zich een indruk te krijgen van de gebouwen en de locatie. Het Pieter Jelles Dalton en de basisscholen, de burgerscholen en de Bonifatiusscholen kampen al langere tijd met ruimtegebrek. De gebouwen van het Dockinga College aan de Woordwij en de Parklaan binnen sterk verouderen. De scholenbesturen en de gemeente verkennen al langere tijd de mogelijkheden om het basisscholenonderwijs en het voortzetonderwijs op dit terrein te vestigen. Op 17 juli 2023 is hier een gezamenlijke intentieverklaring over ondertekenen. De gemeenteraad krijgt deze jong een actueel beeld van de stand van zaken van zowel het college van burgemeester en wethouders als van de scholen zelf. Deze informatie had betrekking op de gebouwen, maar ook op de ruimtelijke ontwikkeling en het bewegenonderwijs. De vergadering wordt live uitzonden via de televisie en het streamingskanaal van RTV NOF. Mochten er jong vragen wezen, dan mag je, als ik de gelegenheid van jou de hand opsteken, dan komt de griffier Sjoeke voorbij met de microfoon. En na aanrin van de vergadering is er voor alle aanwezigen gelegenheid om nog even terug te praten. Maar ik er wel bij zeggen, je bent net een hele protte meisken die net bij de gemeente binnen, maar deze jongen is wel een gemeenteraadsvergadering op locatie. Dus de gelegenheid om vragen te stellen is er jong en alleen nog maar voor de raadsleden. Mochten er hier andere aanwezigen toch echt graag een vraag stellen willen, bewaar hem dan even van na de tijd, want dan ga je hem ook de tijd om onder het genot van een hapje en drankje je vragen te stellen. Tot zover de inleiding. Ik wil zo graag eerst het woord aan aan wethouder Koonstra, die namens het college wat vertellen zal. Hij vervangt daarbij wethouder Jouke Douwe de Vries, die er jong net bij wijzen kan. En vervolgens krijgt meneer Boer, onze projectleider, het woord om ons mee te nemen in zijn presentatie. En hij aanrin daarvan is er voor hem gelegenheid om vragen te stellen. Het woord is eerst om wethouder Kongstra. Goeiejoen, meisken. Nou, ik moest even de heer de Vries, die is even al wijzigen in verband met persoonlijke motiverende redenen. Daarom maak ik hier als collegelid van BMW maak je wijzen. Nou ja, het is in ieder geval een hele mooie locatie. We zijn echt op locatie. Bedankt daar ook voor, in naam van het college, dat we hier wijzen mij. Nou ja, zeker al refereerd werd van in 2023 is er een intentieovereenkomst, is er tekenen worden met de desbetreffende squal. Dat vonden we heel wichtig als college. En wij zeggen ook van ja, we moeten naar de takkomst, we moeten zien van hoe kunnen we dat geraakt Jan. Nou ja, dat gaat natuurlijk stap voor stap. Ouder gebouwen, verouderd gebouwen, maar ook zien van ja, hoe kunnen we de combinatie synergie mijnkwander, hoe kunnen we dat combineren? Nou ja, dat is gewoon een heel mooi galig plakwijze kennen. En aan de andere kant zei de heer Visser, krijg ik al refereren van ja, ik zei ik ga net heel soort met onderwijs, maar op de bouwen omgaat natuurlijk wel. Dus ik ben heel nieuwsgierig van hoe pakken we dat ik verderop op RO-maat. Maar het zou via is nog net, en zo snel ben ik nog net, maar in eerste instantie boek de heer Boer dan eerst het woord aan vanuit een uitname vanuit de gemeente wij in het college om deze presentatie te aan. En nou ja, als er dan net al vragen ben, jij hebt het graag. En een hele noftige jong graag al, ja. Dank je, Bert. Welkom allemaal. Mijn naam is dus Jan Boer. Ik mag namens de gemeente projectleider zijn voor deze mooie ontwikkeling op het Scholenpark A, waarin we jullie een beeld willen geven deze avond op de huidige stand van zaken en die we de komende maanden en de komende jaren gaan doorlopen. Nou, hier ben nog even de scope van de opdracht, zoals die voor ligt, en de contouren van het Scholenpark A. Voor sommigen hebben jullie een rondleiding gehad, maar ik ga nog even kort belangs.
Pieter Jelles Dalton Dokkum, links onderin, met de tijdelijke huisvesting die daarnaast staat. Dokkinga College, waarin ook Opus 3 is gevestigd, de muziekschool. Maar uit naam van de directeur kun je beter nu aangeven dat het een kunst- en cultuur-educatief centrum is. Dat is eigenlijk veel meer al dan een muziekschool inmiddels. Bovenin waar wij zitten, Dokkinga College met de VMBO, of de HAVO-VWO onderbouw. De Doelstien, de sporthallen zijn dat. En dan hebben we daar nog het Dokkinga College met het VMBO GT-afdeling. En nog het bestuursbureau van Dokkinga. Zoals bij de introductie al is aangegeven, de betrokken partijen bij deze ontwikkeling. Nou, dat is natuurlijk de gemeente Noordoost-Friesland, maar het is vooral vanuit de schoolbesturen gekomen. Om te kijken van, wat kunnen we nou samen gaan ontwikkelen hier op het scholenpark? En hoe kunnen we elkaar ook daarin versterken? Schoolbestuur OV Friesland Noord voor de uitbreiding van de Pieter Jelles. Vierde onderwijs vanwege de uitbreiding van en de vervangende nieuwbouw van het Dokkinga College. Dan de Bisschop Müller Stichting, het schoolbestuur van de nieuwbouw van de Bonifatius School. En Stichting Robo namens de nieuwbouw van de Burgerschool. Deze partijen hebben dus rond de tafel gezeten. En een 7-tal thema's zijn daarbij naar voren gekomen. Die eigenlijk als uitgangspunt dienen voor de ontwikkeling van het scholenpark. Gelijkwaardig, PO-VO, en daar hoort ook nog kinderopvang bij. Ook de doorgaande leerlinglijn, dus zeg maar van 0 tot 16, dat we hier kunnen gaan ontwikkelen. Groen, zichtbaar en ook beleefbaar hier om ons heen. Daar komen we straks nog wel wat terug in de presentatie. Cultuur en sport. Kijk, kansen als de verlengde schooldag. Ook in de presentatie komen we daar nog even op terug. Verbinding onderling en met de omgeving. Hoe kun je elkaar ontmoeten? Dus VO, PO, kinderopvang, met de muziekschool. Veilig is natuurlijk een issue, want hoe ga je het hier realiseren? Met zoveel extra kinderen erbij, zowel het primair onderwijs als voortgezet onderwijs. Zichtbaar. We moeten wel allemaal zichtbaar zijn, dus niet weggestopt zijn, wel zichtbaar voor elkaar, maar ook voor de omgeving. En vindbaar zijn. Flexibel, komt ook in de presentatie naar terug. Dat is ook nog wel wat terugkomt van flexibel voor nu, maar ook voor de toekomst, met de gebouwen en met het terrein. En zorg gekoppeld aan onderwijs. Zowel hier, maar eventueel ook in de nabijheid van deze onderwijslocaties. Dit waren de 7 thema's. En we zijn eigenlijk bij aanvang van het project nog een thema erbij gehaald. En dat is synergie. Want waar kunnen we nou in deze projecten, deze ontwikkeling op het scholenpark, elkaar in versterken? 1 en 1, waar is 1 en 1? 3. Synergie heb je dan ook in het proces. Het proces om gezamenlijk te komen tot ontwikkeling. Waar kun je elkaar dan versterken? Maar ook in de projecten. Waar kun je nou meer uit de projecten die je individueel gaat ontwikkelen, waar kun je dan de samenhang en de verbinding vinden en daardoor meer maken met dezelfde middelen? Maar daarnaast ook voor de onderwijsbesturen en scholen zelf, van waar kun je ook in de organisatie elkaar vinden en elkaar versterken? Die processen zijn allemaal al aan de gang op dit moment. Nou, dan gaan we nog even de projecten. Ze zijn al benoemd, maar ja, de eerste, nou, zoals gezegd, Pieter Jelles, we heeft heel graag behoefte aan vervangende nieuwbouw voor de tijdelijke huisvesting die ernaast staat. Nou, die zou je hier kunnen bedenken. Hij is een beetje, ja, oh, hij gaat er wat sneller. Dokkinga College, dat is de vervangende nieuwbouw voor de HAVO en VWO onderbouw. Hier staat nog het bestuursbureau, of hier staat nog het VBO-GT-deel, ook voor ouderhuisvesting, maar die gaat naar het scholenpark B. Dat komt hiervoor geen nieuwbouw, dat wordt een ontwikkeling op scholenpark B. Ik heb al even doorgeklikt, want van belang is nog even een zogenaamde bufferzone. We willen wel rekening houden met de ontwikkelingen op het park, dat wij met de aanpalende woonwijk daar wel wat afstand willen gaan houden. En dan hebben we nog een project 3 en 4, de Bonifatiuschool en de Burgerschool. En daar is nog geen exacte locatie voor gedefinieerd. Dat willen we nog voor de zomervakantie met elkaar tot stand brengen. Maar op dit moment zijn er wat indicatieve plekken aangegeven waar de beide basisscholen gelokaliseerd kunnen worden, inclusief de kinderopvang. En op dit moment zijn we met de scholen al in een vergaande staat van het programma Van IJs om dat af te ronden. Eigenlijk zijn we daarin bijna gereed. We doen nog wat laatste checks met betrekking tot prognoses en leerlingaantallen om te kijken van hoe groot gaan we de scholen nu bouwen, zodat we
niet klein, maar ook weer niet te groot richting de toekomst gaan bouwen. Dus er zijn al intensieve gesprekken geweest met afgevaardigden van de scholen. En er is ook al een mooie ontwikkeling heeft plaatsgevonden. Want waar eerst Pieter Jelles en Dokkinga dachten van we gaan ieder zijn eigen uitbreiding realiseren, zijn ze eigenlijk tot de conclusie gekomen, waarom gaan we de gebouwen niet fysiek aan elkaar koppelen? Zodat we daar uiteindelijk met dezelfde hoeveelheid middelen eigenlijk meer kunnen bereiken. We kunnen namelijk ook gebruik maken van wissellokalen. De ervaring heeft namelijk geleerd dat de beide scholen een soort communicerende vaten zijn. Dan groeit Dokkinga weer meer, dan groeit Pieter Jelles weer. En op die manier kunnen we deze groei en krimp van elkaar opvangen. Daarnaast heb je de mogelijkheid om ook bepaalde lokalen op een manier in te richten met middelen die je normaal als een zelfstandige alleenstaande school niet zou kunnen. Dus dit is al een mooie ontwikkeling om vanuit synergiegedachte met dezelfde aantal middelen meer te gaan bereiken. Dit betekent natuurlijk wel wat voor het openbaar gebied, want de scholen zouden dan een fysieke verbinding krijgen. Dat gaat de komende tijd ontwikkelen om te zien hoe we dat gaan vormgeven. Over de projecten zijn we ook verder gaan filosoferen van waar kunnen we ook op dat gebied nou meer synergie en ook efficiëntie halen? Als we die projecten allemaal gelijk in dezelfde tempo gaan ontwikkelen. We gaan wel in eigen ontwerpteams werken. Want van belang is wel voor deze ontwikkeling van de scholen dat iedere school wel een eigen identiteit heeft, een eigen onderwijsvisie. Dat geldt voor de beide PO-scholen, maar ook voor de beide voortgezet onderwijsscholen. Ze hebben dus een eigen manier van onderwijs, lesgeven, een eigen visie op onderwijs. En dat blijft ook hetzelfde. Daar past dus ook een eigen ontwerpteam bij. Maar we gaan ook kijken naar synergie. Want ook vanuit de raad is ook wel aangegeven, maar kun je in de scholenbouw niet meer flexibiliteit aanbrengen? Kun je in de scholenbouw niet zoeken naar meer efficiëntie? Nou, dat hebben wij ook zeker te harte genomen om te kijken van hoe kunnen we dat hier gaan realiseren. En wij hebben daarbij het plan om de 4 projecten, of eigenlijk project 1 en 2 smelt eigenlijk samen tot 1 project, om die middels 1 vast casco-opzet, ik verspreek me er bijna in, om die te gaan ontwikkelen. We gaan dus wel met verschillende ontwerpteams ontwikkelen, maar de intentie is wel om het met 1 aannemer te gaan realiseren. En dan gaan we van tevoren een casco-opzet bedenken, die we dan gaan voorschrijven, ook aan de architect. Dus die is leidend voor de architect. Dus we gaan niet de architect leidend zijn en die gaat vervolgens een constructeur iets voor bedenken wat daarbij past. Nee, wij stellen het casco-concept vast en dan gaat de architect vervolgens mee aan de slag. We hebben daar 3 modellen voor die we verder gaan ontwikkelen. En daarvoor komen wij ook nog wel terug voor de keuze. Want we hebben eerst onderzoek naar de traditionele flexibele structuur. Stalen kolommen, betonnen vloer en dan wordt daar heden de dagen een betonnen laag overheen gestort. En dat zit vrij stevig aan elkaar. Dat is een veel voorkomende opzet die op zich qua ontwerp wel veel vrijheid biedt. Alleen daarna is hij vrij star en minder goed aanpasbaar. Want we gaan ook een tweede concept uitzoeken de komende maanden. En dat is ook een meer circulair concept en flexibel concept. En dat is een soort Lego-concept, waarbij we nog steeds met stalen kolommen werken en met betonnen vloeren. Maar die zijn allemaal losmaakbaar en demontabel. En dat biedt dus voor de toekomst ook meer mogelijkheden. En dit past ook bij de ambitie die we als Circulair Friesland hebben, door circulair te gaan bouwen. Maar we kunnen nog een stapje verder gaan. En ook deze gaan we onderzoeken. Dat is maximaal biobased en circulair. En dat is met houten klommen en houten liggenswerken. Wij gaan hierbij ook onderzoeken of we nog wat kunnen gaan doen met de afschrijvingstermijnen die we hanteren. Normaliter hanteer je 40 jaar afschrijftermijn. En dan beschouw je ook als een gebouw die dan opnieuw dan gesloopt en gebouwd gaat worden. Maar de basis is dat we sowieso een solide casco gaan bouwen. En als die aanpasbaar is, dan kun je ook zeggen van, dan kan die na 50, 60 jaar, hoef je niet te slopen, maar dan is die makkelijk aanpasbaar. En kun je er nieuwe functies in aanbrengen. Of je kunt hem misschien eventueel gaan verkleinen. En dan ziet u al dat deze optie natuurlijk veel beter aanpasbaar is dan de eerste optie. En we gaan onderzoeken of de optie 3 wellicht niet nog betere voordelen biedt. Deze biedt sowieso naar voordelen wel een veel lagere CO2-footprintafdruk. Dat is ook even van belang. En dus we gaan naar de afschrijvingstermijn kijken of we dat kunnen oplengen naar 50, 60 jaar.
Maar we gaan ook onderzoek doen naar de restwaarde. Op dit moment worden gebouwen altijd over 40 jaar naar €0 afgeschreven. En dan gaan we ze slopen. Maar in de huidige tijd, waarin circulariteit en ook wij in 2050 toegaan naar 100% circulair bouwen. Dus we gaan van na 2050 gaan we dus niet meer onze aarde uitnutten met grondstoffen. Maar dan, als we dan gaan bouwen, dan gaan we dat doen met producten die op dat moment voorhanden zijn. Nou, dan kunnen ze zich wel voorstellen, als we zo'n gebouw hebben staan, die we kunnen demonteren en kunnen hergebruiken, of dit gebouw met hout, dan heeft het gebouw gewoon een waarde. Want daar zit gewoon restwaarde in. Het is een donorgebouw van de toekomst. Je heeft een hogere restwaarde dan dit gebouw, want dat gebouw zul je redelijk met geweld moeten slopen en uit elkaar halen. En op dit moment wordt er in de landen al gewerkt met resttermijnen of met restwaardes van 20% of meer. Dus ook die ontwikkeling gaan we meenemen, want dat betekent ook voor de kapitaalslasten dat je een behoorlijke reductie hebt. Terwijl eigenlijk 20% van de huidige investeringslasten over 40 jaar nog maar een heel laag restwaardebedrag is. Maar dit wordt de komende maanden gaan we dit verder uitwerken. Ik heb er steeds over 4 projecten, maar eigenlijk hebben we nog een 5e project. Het openbaar gebied en infra. Want al deze ontwikkeling op het scholenpark betekent wel wat. Dus niet alleen omdat deze gebouwen naast elkaar gaan bouwen, maar ook dat het primair onderwijs hierbij komt. Betekent dat we opnieuw moeten gaan kijken hoe we het gebied opnieuw gaan inrichten. Zodat we ook zorgen voor een veilige afvoer aan afvoer van de leerlingen, auto's en voetgangers. Want we hebben hier te maken met de Woudweg. Nou, daar komt een reconstructie, dat wordt een 30 kilometer zone. Maar de wijze waarop die ingericht is, die ontwikkeling nemen we mee in de invulling en ontwikkeling van het scholenpark. De Parklaan, ook een belangrijke route. Maar die is ook nog enigszins doorsnijdend richting het Tolhuispark. Dan gaan we kijken of we daar nog wat mee kunnen nemen. Ik kom straks nog wel verder op in de presentatie. En we gaan kijken naar de ontsluiting richting de aanpalende woonwijken. En die is op dit moment nu, middels de groene pijlen, vinden de fiets- en voetgangersroutes plaats. Maar we gaan kijken of dat wel voldoende is. Of dat niet anders moet. Of er nog niet andere routes zijn. In ieder geval is als uitgangspunt, door eigenlijk alle betrokkenen van het scholenpark gesteld, dat wij toch wel een ambitie moeten hebben om het scholenpark autovrij te maken. Dus dat we auto's weren van het scholenpark. Met uitzondering dan van de Tuut en Druut. Want ja, als we de kinderopvang hebben, dan moeten we toch wel de mogelijkheid hebben dat de kinderen tot aan de kinderopvang met de auto worden gebracht. Dat is de ambitie die we nastreven. Dan hebben we nog een mooie ontwikkeling. En we hebben de afgelopen paar weken geleden al de mooie bijeenkomst gehad met buurtsportcoaches, gymdocenten, met afgevaardigden van de sportvereniging van het Tolhuispark. En dan hebben we gebrainstormd over wat voor mogelijkheden biedt nu het openbaar gebied van het scholenpark. Ten behoeve van de reguliere gymlessen, maar ook voor leerlingen en docenten voor en tijdens en na schooltijd en voor omwonenden. Want we weten ook allemaal dat de kinderen tegenwoordig en studenten allemaal heel veel op de telefoontjes zitten. We proberen er van alles aan te doen. En er is zelfs een onderzoek van Sport Friesland dat de Friese jeugd nog bovengemiddeld veel op de telefoon zit. Dus er kan een mooie kans zijn om te zorgen dat we het scholenpark op een aantrekkelijke manier gaan inrichten. We hebben een eerste sessie gehad en daar krijg je nog een vervolg. En ik laat nu wat beelden zien. Het zijn wat impressies en hoe in de landen ook al het openbaar gebied wordt ingericht. Maar je zou aan dit soort zaken kunnen denken. Om op deze manier, voor jong tot oud, een hele mooie, groene en aantrekkelijke sport- en beweegomgeving te maken. Bij die bijeenkomst waren ook afgevaardigden van Tolhuispark betrokken. En daar ontstonden ook al mooie dwarsverbanden met de gymdocenten. Want hier wordt natuurlijk een prachtig mooi sportpark aangelegd. Met voetbalvelden, hockeyvelden, padelbanen, tennisbanen. En overdag worden die grootste gedeelten niet gebruikt. Dus die functionaliteiten kunnen weer mooi aansluiten bij het gymonderwijs. We hebben ook nog een zwembad en ook nog een parkgym. Dat is weliswaar meer particulier, maar ook daar kunnen nog mooie dwarsverbanden en verbindingen ontstaan.
Dus ook hier zijn de eerste gesprekken over gaande om te kijken van kunnen we nou niet meer de verbinding van het sportpark of van het Tollespark met het scholenpark te gaan realiseren. Het is wel belangrijk natuurlijk dat we moeten kijken van moeten we hier nog wat in deze verbinding. Dat is ook weer onderdeel uit van het onderzoek naar het openbaar gebied en infra. Of we daar nog iets moeten gaan realiseren dat er een meer doorgaande lijn kan zijn tussen het Tollespark en het scholenpark. Oh, dan moet ik even terug. Dan de planning. Die is nog steeds erg ambitieus. Want de eerste opstelling schetsontwerp, openbaar gebied en infra, daarin moeten we nog heel veel zaken realiseren. De locaties van de basisscholen, de ontwikkelingen, sportspel, ontspanning en het inrichting van de rest van het openbaar gebied en infra. Maar we houden die drukte wel op. We willen ook niet de kansen voorbij laten gaan, maar we houden de druk erop. Want de scholen hebben echt dringend behoefte aan de nieuwe huisvesting. Zowel voor de uitbreiding als de nieuwbouw. Dus we moeten de druk erop houden. Dus dat vergt van iedereen wat. Zowel intern van de organisatie als ook van de scholen bij de gemeente. Maar ook als van de scholen. Maar we proberen dus in augustus een schetsontwerp klaar te hebben voor het openbaar gebied en infra. Het kan zijn dat er ook 1, 2 of 3 varianten zijn. We komen daarmee bij de raad. We hopen dat in september, oktober te kunnen doen. Zodat daar een besluit kan plaatsvinden over wat wij hier gaan doen op het scholenpark met betrekking tot het openbaar gebied en infra. Dan gaan we in het najaar van 2024 beginnen met de ontwerpfase voor de 4 scholen. En dan ook met het 5e project, het openbaar gebied en infra. Dat loopt door tot het najaar van 2025. En dan hebben we tussentijds nog een wijziging omgevingsplan. Dat loopt door tot en met 2025. En dan hopen we de 4 scholen met het openbaar gebied en infra te realiseren vanaf 2026 tot 2027. Dat zal wel een gefaseerde bouw worden, omdat we voornemens zijn dat met 1 aannemer te doen. En vanuit het 1 casco-principe zal dat zeg maar als een carousel door het project heen wandelen en zullen we het project 1 voor 1 gaan realiseren. Dit was mijn deel. Nou, dan krijgen we recht van zitten. Dank wel, meneer Boer. Ik kan me haast net vaststellen dat er geen vragen uit de zaal binnen. Dus ik zeg even. Meneer Sietsma van het CDA, jou hier een vraag. Assistenten. Ja, dank u wel voor de presentatie. Mijn vraag is, gaan leerlingen invloed op het schetsontwerp? Of ben ik betrokken daarbij? Ja, wij... Nee, doet u niet. Deze, ja. Wij gaan zeker leerlingen daar... kunnen we er zeker bij betrekken. Dat is ook even aan de scholen hoe we dat vorm gaan geven. Ik heb zelf daar hele verschillende mogelijkheden voor al dit ervaren de afgelopen jaren hoe we dat kunnen vormgeven. Sowieso wordt er vanuit het ontwerp, vanuit de school, vindt er een afvaardiging plaats vanuit het onderwijsteam. Van alle scholen. Dus die worden betrokken tot en met het gehele ontwerpproces. En je kunt op een gegeven moment zelf gaan vormgeven op bepaalde momenten om de leerlingen bij te betrekken. Ik heb in het verleden ervaring mee bij keuzes, op het gebied van inrichting, kleuren en dergelijke om ze daar allemaal bij te betrekken. Maar dat laten we ook aan de scholen over hoe ver ze daar de invloed op willen laten gelden. Zijn er meer vragen? Meneer Kooistra, wederom CDA. Ja, dankjewel voorzitter. Ik hoor de leeftijd 416. 016. 016. Herstel. 17, 18. Ja. En wordt de doelstelling er ook bij betrokken? Op dit moment maakt hij geen deel uit van de plannen. Waarom niet? Omdat op dit moment de doelstelling nog zou volstaan voor het sportgeven zoals het nu wordt gedaan. En daar is dus op dit moment ook niet voor gebudgeteerd dat daar wijzigingen aan gaan plaatsvinden. Maar eventueel wel gebruik van kunnen maken? Sorry? Eventueel er wel gebruik van kunnen maken? De scholen maken het gebruik van de doelstelling. Ja, zeker intensief. Dat wordt heel intensief, wordt eigenlijk 100% ingezet voor het gymonderwijs. Ja. Leven er meer vragen? Ik zie mevrouw Meinertsma van de Frieske Nationale Partij. Ja, ik hier inderdaad even een vraag over
het schetsontwerp, of tenminste de mogelijke posities van het PO. Ik zeg daarop dat een van de mogelijke posities dwars oer VMBO GT hinnegeert. En Jo zei al, ja, dat jij bij Scholenpark B. Maar daar ben we natuurlijk al lang savien het mij. Dus dat wij dan in 2000, nou wat hier, zo'n 20 kleerwijzen maakten mij dit. Ja, waar litten wij de GT-leerlingen dan? Hoe shirt men dat voor zich? De VMBO-GT-leerlingen die zullen daar inderdaad, zoals nu eerst nog blijven. Dus dit moeten we meenemen in de besluitvorming rondom de PO-scholen. Of dat nog een ontwikkeling is die daar nog kan plaatsvinden, of dat het beperkend is. Dat is iets waar we nu de komende maanden over gaan hebben, als we de planning uit gaan stippelen in relatie met Scholenpark B. Dat klopt. Ja. Mevrouw Meinersma had nog een vraag. Ja, Josijn krijgt dat de vernieuwbouw, had ik het goed begrepen heb, van Dalton en het Omnium, dat dan heel lang mee kan. Tegelijkertijd is het natuurlijk wel vernieuwbouw, dus je werkt je wel met bestaande bouw, die het volgens mij al een eerder 20 stiet. In hoeverre krijg je daar kniepenpunten? Wij gaan eerst ontwikkelen, laten we zeggen, de taak is nu om de uitbreiding te realiseren. En dan de bestaande bouw, die heeft weer zijn eigen planning vanuit het IAP, wat daar weer moet gaan gebeuren de komende jaren met betrekking tot renovatie, verbouw, et cetera. Dus dat is weer een ander traject. Dat wordt niet direct eraan gekoppeld, omdat die gebouwen nog nieuwer zijn en nog langer mee kunnen. Of bedoelt u wat anders? Nee, dat weet ik net zeker. Want ze maakt namelijk wel degelijk deel uit van het Scholenpark A. Ja. Dus Ja. ik snap dan net helemaal dat Joost zei van het had zijn eigen Op dit deel moment, in het IHP. ze functioneren standalone en daar komt de uitbreiding bij aan. Maar er wordt gewoon een uitbreiding die op dit moment geen effect heeft op de bestaande bouw niet. Of maar marginaal. Dus de bestaande bouw kan gewoon door blijven functioneren. Alleen als die gebouwen 20 jaar oud zijn, dan zullen die wel weer eerder toe aan een verbouw of renovatie dan natuurlijk de huidige gebouwen die we nu gaan realiseren. En dat is dus mijn punt. Krijg je daar kniepenpunten van? Want nevens mij, je het nou om een hele brouw gild voor het Scholenpark A, werd deze locaties vol in mijn om ben, maar zo staat het wel beschreven. Nee, de huidige locaties worden daar niet in meegenomen. Nee. Ik zeg vanuit mijn eeghoek dat meneer Postema ik een vraagje. Ik heb dezelfde vraag als mevrouw Meinsma, dus die is nog correct beantwoorden. Nou, dat is mooi. Dan kennen we vlug. Meneer Burema van het FNP, ik nog een vraag. Ja, nog even hoe de doelstellingen, even daarop bij rondkomen. Wie Randse krijgt Boetendel en toen we er al zijn van de doelstelling die wordt nou al aardig broekt en er komen dan wel 2 basisscholen bij. Is het dan net straks logischerwijs dat er toch te iets is en dat er toch uiteindelijk neebouw plakvinden moet of uitbreid worden moet, terwijl ze nou net in de plannen zitten. Dus ik ben bang dat het voortschrijdend inzicht straks bij zal dat er toch te iets is. Dus dan kan je beter op voorhamers van daar maar voor reserveren of net. Op dit moment, wij hebben inderdaad nog geen onderzoek met betrekking tot de sportaccommodaties. Want er wordt ook gebruik gemaakt van Tolhuispark. En de burgerbonifages zitten inderdaad nu nog op de kapel aan. Wij zijn met de schoolbestuur nog in overleg hoe de toekomstige situatie, waar we dan voor het binnengymonderwijs op een adequate manier vorm gaan geven. Ja, dat is nog onderwijs van gesprek met de besturen. En de scholen. Mevrouw van der Meij van Zin. Nog even een vraag over, ik hoor hele mooie plannen, doorgaande leerlijn 0 tot 18, misschien wel iets ouder zelfs. In columns zien we een mooi voorbeeld dat er ook meters vrij zijn gemaakt voor zorg. Hoe wordt dat in dit plan meegenomen? Dat is inderdaad op dit moment, hebben wij ook voor de zomervakantie, zijn we daar, proberen we ook die zorgmeters in dit plan mee te nemen. Ja, dat geldt hier ook voor. Dat à la column vinden we belangrijk dat zorg gekoppeld wordt aan onderwijs. Dus daarom zeg ik ook, de programma's van eisen zijn vanuit de scholen grotendeels afgerond. Maar zelf vanuit de gemeente hebben we en de prognosecheck nog, maar ook wel dat we nog bezig zijn met de zorgvierkantmeters om daar wellicht nog wat meer in de plannen op te nemen. Dat loopt nog. Ja, mooi. Ja. Meneer Nutma, ik van Zin. Ja, dankjewel. Ik ben nog even nieuwsgierig. Op het moment speelt netcongestie bij bedrijven een groot probleem. Ik vraag me af van in hoeverre speelt dat hier een rol in de nijbouw
Of is dat nog net, of is dat lastig te zeggen? Ja, dat netcongestie speelt ook hier. Wij moeten eerst nog wat concreet weten van de omvang en de plek van de scholen. De uitbreiding heeft wat minder effect, omdat er ook wat gesloopt wordt. Maar met name natuurlijk de nieuwe scholen, de basisscholen die worden gebouwd, dat geeft dus een extra belasting in dit gebied. Maar goed, daar zijn nog meerdere oplossingen voor. Ik heb zelf in de landen ook wel met andere basisscholen ontwikkeld. En je kunt ook met basisscholen zelfs nog met een klein verbruiksaansluiting kunnen heel ver komen. En die is men altijd verplicht om te bouwen. Dus er zijn wat meer oplossingen. Maar het heeft zeker wel de aandacht, ook voor dit gebied. Ja. Ben er op dit moment nog meer vragen van meneer Boer? Meneer Burema. Ja, nog even. Het is natuurlijk een ontzettend groot plan, dus het zal Europees onbesteed worden. Hoe groter de kans dat de plaatselijke ondernemers daarin meedraaien kunnen. Het zijn vaak weer onderaannemers. Dan vrees ik al dat het geld daarvan voortvloeit naar de provincie en de gemeente. Hoe schat je de kans niet dat de ondernemers hier er direct beter van worden? Sommige onderdelen moeten we Europees aanbesteden, sommige kan ook meervoudig onderhands. Ik heb daar nauw overleg over met de afdeling inkoop. Dus daar waar het meervoudig onderhands kan, doen we dat. En daar waar het Europees moet, moeten we. En dan mogen we niet selecteren op regionale partijen, dat mag juridisch gezien niet. Maar dezelfde ervaring op de wijze waarop we het gaan aanbesteden, denk ik dat er vooral ook wel de Friese aannemers daar geïnteresseerd zullen zijn. En dus op die manier proberen we dat wel zoveel mogelijk te faciliteren. Ja. Ben er meer mensen die nog een vraag hebben van meneer Boer? Nou, volgens mij zie ik geen rietsleden meer met prangende vragen. Dan wil ik eigenlijk wel teruggaan naar de volgende presentatie. Dat is een stukje gezamenlijke informatie van de Fjouwer, Belutsens Kwallen. En daarvoor wil ik het woord aan meneer Veldman en mevrouw Bijl. En ook naar aanleiding van deze presentatie is de gelegenheid voor de rietsleden om vragen te stellen, uiteraard. Goeie mijn naam is George Veldman. Ik ben directeur van Dalton Dokkum. En naast mij staat Bastienne Bijl. Zij is directeur van Bonifatius Squallen. En wij praten namens de Fjouwer Squallen, Dokkenga College en de Burgersquallen. Wat wij met hem dealen willen is met name de overstijgende issues. We hebben het Oeriers binnen en die willen we graag met hem dealen. Dit is een momentum waarop je hem alle jaar hele blije gezichten zullen. Want dit was op zich wel een mijlpunt. Je waar de intentieverklaring tekent. En je ziet dat de meesten al jaar de mondhoeken omhoog gaan. En terug. Want het had lang dwarren. Lang dwarren voor deze mijlpaal. En ik heb het idee dat we deze sfeer nog steeds met elkaar vasthouden kunnen. Ik zou je meenemen in een stukje historie. Want zat je hier nou in deze samenstelling zitten, dat is natuurlijk nog maar sinds kwart. En in een andere samenstelling ben je ooit hier in dit gebouw West, in de gebouwen van uw Fjouwerskwallen. En hem schenken wat de staat is van uw squallen. En dan ben ik hartstikke blij dat het hier ter plekke is, want je kan nou nog een keer zien hoe hoog de urgentie is dat er wat bad in uw squal om jou heen. In juni 2021 ben je in West, mogelijk een aantal zat je hem hier zitten, maar mogelijk ik net omdat het een oren samenstelling wie van de Rie. En dat wie goed. Dat wie goed omdat je hem al je schoen herkent van wat de staat is. En dat heeft natuurlijk betekend dat er een visieontwikkeling opschuren is door de gemeente.
En die is in december 2022 is die presenteren. Vervolgens, wie die mooie foto die hem krijgt zeggen, dat wie de intentieverklaring, dat wie medio 2023. En toen heel vlot daarna hebben we de gang erin zetten met elkaar. Want wij hebben een procesbegeleider gekregen in de partij, die heet de mevrouwen. En dat zijn mensen die hebben verstand van onderwijs, maar die heb ik verstand van bouwkundige zaken. En die partij die heeft ons begeleid op 3 niveaus. Die heeft de bestuurders die begeleid. Die heeft een projectgroep met directeuren begeleid. En die heb ik het proces begeleid met uw medewerkers. Want we hebben ook heel nadrukkelijk bij de Fjouwerskwallen de medewerkers belutsen bij het formuleren van het programma van eisen. Want uiteindelijk het wordt hun werkomjouwing en zij weten wat nodig is voor goed onderwijs, voor ieders eigen concept. En uiteraard is er tussen de werkgroepen, de projectgroepen en de stuurgroepen is heel goed communiceren van wat er gaande is en wat de heikele punten binnen en die aandacht vregen. Uiteindelijk hebben wij elkaar gevonden als Fjouwerskwallen op een aantal issues. Maar een mooi woord wat Jan Boer al zei van wat synergetisch voor u een meerwaarde wezen kan. En die geven we straks bedel. En die hebben we gecategoriseerd op de categorie huisvesting. Vervolgens geven we bedel wat het dus betekent kan voor facilitair en organisatorisch. En als derde wat het dus onderwijskundig opsmieten kan. En dan gaan we nou verder. In het Nederlands, want ik jou nou, Bastienne, het woord. Ja, dankjewel. Ik mag jullie meenemen door de kansen die wij met elkaar zien. En dat zijn er heel veel. Vandaar dat we ze dus ook hebben opgesplitst. Nou, als eerste staat er die ontmoeting en die samenwerking met elkaar. Dat merken we nu al als we met elkaar in gesprek zijn. Dat we heel veel ideeën loskomen. Niet alleen dus onderling tussen de PO en de PO-scholen, de VO-scholen, maar ook echt de PO-VO-scholen, daar de doorgaande lijn. Maar ook zoals al staat, de professionele leskeuken, technieklokalen, dat we daar gezamenlijk gebruik van kunnen maken. Dat hoeft niet per se iets te zijn wat dan structureel is, maar bijvoorbeeld als we op de basisschool een mooi project hebben over voeding, dat je eens met elkaar gaat koken op een middelbare school. Een techniekproject, dat je daar eens naar een technieklokaal kan om te gaan ontdekken wat daar allemaal mogelijk is. De externe partners die al op het park zijn, zoals Jan net ook al aangaf, het kunst- en cultuurcentrum, educatief centrum Opus 3. Wij werken, de Burgerschool en de Sint-Bonifatiuschool werken ook al veel samen met Opus 3. En nu kost dat veel tijd om daar naartoe te reizen of mensen bij ons op school te ontvangen met karren vol muziekinstrumenten. Ja, het is natuurlijk supermooi als je daar gewoon zo heen kunt wandelen en daar intensief gebruik van kunt maken. De groei- en krimp samen opvangen, dat is zoals eerder al genoemd ook door de fysieke verbinding, maar ook onderling in de samenwerking sneller te realiseren. En natuurlijk een nieuw plek, een nieuw scholenpark wat opnieuw aangelegd gaat worden. Dat biedt zoveel kansen in een groene, gevarieerde, aantrekkelijke buitenruimte. Dus we hebben net al een aantal foto's gezien. Met mooie ideeën die ook echt door de mensen die ermee gaan werken tot stand komen. Dus dan zal het gebruik ook gaan vergemakkelijken. En een duurzaam schoolgebouw. Ja, we wonen, leven, werken nu in gebouwen die gewoon heel oud zijn. Niet meer van deze tijd. Als ik voor onszelf spreek, ons dak lekt nog net niet. De ketel moet niet stuk gaan, want sommige onderdelen zijn niet eens meer na te bestellen. Dus het is gewoon tijd voor wat nieuws. En heb ik zelf het knopje. Dan op facilitair en organisatorisch gebied. Er staan al allerlei dingen genoemd. Het is natuurlijk onzin als je met 4 partijen bij elkaar bent dat je alle 4 een eigen milieustraat gaat inrichten of
beveiliging gaat regelen. Dat is heel logisch dat je dat samen daarna gaat kijken. Maar we willen ook verder gaan onderzoeken hoe we ook bijvoorbeeld conciërges of klusjesmannen onderhoud van de gebouwen, of we daarin gezamenlijk op kunnen trekken om elkaar daarin te versterken. En ook daarin kosten te drukken. En op onderwijskundig gebied, zoals ik eerder al noemde, een doorgaande leerlijn PO-VO. Als leerkrachten van de bovenbouw al vaker samenwerken met docenten op de middelbare school, dan zal die doorgaande leerlijn ook steeds soepeler worden en meer diepgang krijgen. Bepaalde vakgebieden kun je veel makkelijker samenwerken. Denk aan Engels, wereldoriëntatie. De inzet van talent en expertise hoort daar ook bij. Niet alleen in de VO-scholen onderling bijvoorbeeld, dat je een groep docenten van een bepaald vakgebied makkelijker elkaar kunnen ontmoeten en daar ook de PO-school in mee kunnen nemen, dat het goed aansluit. Maatschappelijke stages. Nou, we hebben ook wel te maken gewoon met stagiaires van VO-scholen die bij de PO-scholen op bezoek gaan, maar ook bijvoorbeeld bovenbouwkinderen die alvast eens meedraaien op het VO-school. Dat kun je allemaal realiseren in dit plan. En daar hoort leren van en met elkaar ook bij. Ja, en die laatste. Ik denk dat we allemaal wel bezig zijn met de toekomst. Altijd in onderwijsland, met innovaties, met nieuwe ontwikkelingen. En dat het heel interessant is om van en met elkaar te leren. Ook door bijvoorbeeld een gastspreker uit te nodigen over een hot item. En dat je daar met elkaar een ruimte voor kunt vinden op het scholenpark. Om op die manier... je bent nooit klaar met leren om daar samen de volgende stap in te zetten. Ja, en dan zijn er natuurlijk ook de uitdagingen en aandachtspunten. Eigenlijk is daar net ook al iets over benoemd en ook wel vragen over gesteld. We zitten met een tijdpad. Scholenpark B heeft invloed op de plannen die voor Scholenpark A hier nu liggen. En welke invloed dat is en hoe dat precies gaat verlopen in de tijd, dat weten we nog niet helemaal. Dus dat is zeker een uitdaging en een aandachtspunt. Voor 4 scholen bouwen, dat is best een groot project. Dus hoe daar precies de tijdlijn loopt en wanneer wat klaar is en hoe dat eruit gaat zien, dat is ook nog voor ons onduidelijk. En de bewegingsonderwijs, er is dus al een bijeenkomst geweest. En er loopt een onderzoek naar de capaciteiten en de bereikbaarheid. De Burgerschool en de Sint-Bonifatius gimmen nu aan de Capellaan. En volgens de normen zou het mogelijk moeten zijn om daarheen te lopen met onze scholen vanuit de locatie hier. Maar goed, je kunt je voorstellen dat met kinderen ook van 6, 7 jaar die kant op wandelen, terwijl we hier een gymzaal voorbij lopen. Dat voelt natuurlijk ook niet heel logisch en dat is kostbare onderwijstijd. Dus dat zijn nog wel dingen waar we met elkaar over in gesprek zijn. Hoe we dat allemaal voor iedere doelgroep op een goede manier kunnen realiseren. Nou, dat was het de presentatie van Jonne. Beide sprekers zullen we aanstaan weer om, maar binnen er op dit moment vragen van u te rieën. Ik zie een brandende vraag bij meneer Postema. Nou, ik ben ook wel nieuwsgierig naar, ik zeg de samenwerking, dat biedt kansen en dat je hem gebruik maakt van als PO-squallen van de ruimte van de VO-squallen. Maar ik kan me ook voorstellen dat die VO-squallen zo inrichten binnen qua planning technisch, dat die lokaal zo optimaal mogelijk gebruikt worden. Maar wordt er rekening mee houden dan dat er tijd voor de PO-squallen is op dat gebied? Of denk ik dan te groot? Of... Ja, dit zijn inderdaad nog geen, hier hebben wij nog geen gesprekken over gevoerd. Dit gaat echt over invulling en planning. We zitten nu nog echt in de fase van dromen, kansen zien en hoe kunnen wij
zoveel mogelijk inhoud geven aan het plan. En hoe dan de invulling praktisch wordt, dat zal uiteindelijk wel een volgende stap in het gesprek zijn. Mevrouw Verwerda van de VVD had ik een vraag. En deze voorzitter had ik nog een vraag. Die wil ik eerst nog even stellen. Ik brek even niet. Want ik denk, als je nou thuis zit en je bent net heel erg thuis in deze materie, dan jij een hele protte vaktermen voorbij komt. Maar de term die we heel vaak jong jet hij is PO en VO. Misschien is het goed voor de meesten thuis ook, dat we dat even helder hebben voor iedereen. Wat dat is. Want wie ben wel aardig thuis al in die termen, maar ik kan me helemaal vaststellen dat dat net voor iedereen is. Dus dat een van onze sprekers dat eerst nog even zeggen wil. En daarna het woord om mevrouw Verwerda. Oké, ja, PO staat voor primair onderwijs, dat zijn dus basisscholen. En VO voor voortgezet onderwijs, dus een middelbare scholen. Dank u wel. Nou, Mevrouw Verwerda. Dan wil ik er graag nog één aan koppelen. De tienerschool, daar hebben we het ook wel eens over gehad. Er is ook al sprake van geweest. Ik weet niet hoe dat nu staat op dit moment, of daar nog steeds sprake van is. En als het zo is, kan ik me voorstellen dat het ook invloed heeft op de te bouwen scholen qua ruimte. Ja, wij hebben het woord tienerschool nemen we nog niet in de mond. Er zijn natuurlijk vele variaties mogelijk. Je kunt denken aan allerlei uitwisselingen. Dat kinderen van de basisschool al een aantal dagdelen kunnen snuffelen aan het voortgezet onderwijs. Maar ja, u prikt er meteen een woord aan als het woord tienerschool. Dat zijn allemaal nog zaken die we nader willen verkennen. Maar we zien allemaal en we voelen allemaal wel de kansen, zeg maar, van dit soort concepten. Maar de intensiteit en de variaties, die willen we ook met onze mensen zometeen samen. Want dat moet ook, denk ik, in goede samenstellingen van mensen van het primaire onderwijs en het voortgezet onderwijs moet dit bedacht worden. Want het moet ook van hun zijn en niet een soort concept wat wij van bovenaf nu zo eendimensionaal erop leggen. Maar we moeten het met elkaar gaan ontwikkelen. Ja. Ik heb het woord tienerschool niet bedacht. Ik heb het een keer gehoord in een andere presentatie. Maar ik begrijp van u nu, het heeft nu nog geen zin om daar rekening mee te houden met de te bouwen gebouwen. Nou, we houden natuurlijk indirect wel degelijk rekening mee. Want in onze situering van de scholen hebben we ook gezegd, vanuit PO is de leerling toch iets kwetsbaarder dan in het VO-onderwijs. Omdat de leeftijd gewoon vraagt iets meer ruimte. Dus ook in de veiligheid moet je enige distantie houden dat een leerling van een PO zich veilig genoeg voelt in zijn eigen omgeving. Maar qua looplijnen moeten we het ook logisch houden op het moment dat we wel oversteken naar elkaar voor die dagdelen, dat we elkaar onderwijs van het PO in het VO gaan doen, dat het logische looplijnen zijn. Dus in de uitleiding wordt daar rekening mee gehouden. Dank u wel. Meneer Kooistra van het CDA had ik nog een vraag. Ja, dankjewel voorzitter. 2 vraagjes. Eigen identiteit, die zijn, we waren eens even onhellen, die bloot. Hij heeft het idee dat het meer wordt minder op die manier. En over de binnenvulling van het park. Leerlingen van 4 of kinderen van 4 en kinderen van 16, 17. Hoe wil je hem dat spreiden eventueel? In de voorgesprekken is heel duidelijk naar voren gekomen dat elke school gehecht is aan zijn eigen eigenheid. En ik denk dat het een het ander niet hoeft uit te sluiten. Dus daar waar we elkaar kunnen vinden in de samenwerking, gaan we zeker die samenwerking zoeken. Want laten we even vooropstellen, het onderwijsgeld kunnen we in 1 keer uitgeven. Dus op het moment dat we dat doelmatiger kunnen, maar ook vanuit een beter effect voor onze leerlingen in Dokkum, dan zullen we dat zeker niet nalaten. En dan is die eigenheid die is ondergeschikt, zeg maar, aan het bovenliggend doel. Dus het is en. Helemaal achterin, mevrouw Admiraal van de Partij van de Arbeid. Ik wilde de tweede vraag nog even beantwoorden over het... excuus, ik wilde gauw. Nee, sorry. Wij hebben daar ook over gesproken en zoals Jan Boer net ook vertelde, eigenlijk is er nog een 5e project, dat is de inrichting van het terrein. Wij gaan nog daar verder over praten, onderzoeken, bedenken. Ook, daar krijgen we ook steun van iemand die daarin is gespecialiseerd.
En wij zien zelf wel mogelijkheden, ook in het zorgen van door groen en door organische vormen, dat door de zichtlijnen zo ook worden afgebroken, dat er vanuit de PO-scholen, dus vanuit de basisscholen, toch dat gevoel van knusse, eigen terrein ontstaat. En dat we dan dus niet met hekken en alles hoeven werken, natuurlijk wel aan de buitenkant bij water, maar op het terrein zelf, dat we dat kunnen realiseren met begroeiing en heuvels of weet ik het, iets moois. Dan is nou het woord om mevrouw Admiraal van de Partij van de Arbeid. Dank u wel, voorzitter. Ik waard wekker terug de woorden van, er komt misschien een pool van conciërges. En dan spring ik gelijk rechtop, want daar zit Jappie, mijn band kennen hem ook nog heel goed. Doet ze hier op squallen zitten. En een conciërge, die kent allebei persoonlijk. Ik ben heel benieuwd wat dat principe nou inhoudt. Komt er elke dag een conciërge? Hoe moet ik dat zien? Daar ben ik heel benieuwd naar. Ja, in Safira hebben we het nog naar trottocht, maar het gaat meer nog om eventueel de kwetsbaarheid. Hè? Op het moment dat er sprake is van ziekte, dat je elkaar helpen kunnen. Dus natuurlijk wil je graag verste gezichten. Ik denk dat elke squalle dat wil. Maar je kan ook met elkaar gewerken op het moment dat er sprake is van ziekte en dat gebeurt. Hè? Dat je dan bij elkaar inspringen kan en elkaar helpen kunnen. Dus zo praktisch is het. Helder, dank u wel. Meer vragen op dit moment van de raadsleden in de zaal? Nee, zal ik het net. Dan dank u wel voor dit eerste stuk. Dan geven we nu terug met een stuk informatie wat we krijgen zelf van het primair onderwijs. Van mevrouw Eva Sinema, directeur van de Burgerskwallen, en van mevrouw Bastiane Bijl van de Stichting Bonifatius Squallen. Ik daarna is de gelegenheid van vragen. Het woord is onder beide dames. Dankjewel. Nou, wij gaan iets vertellen over hoe wij samen als 2 basisscholen naar het scholenpark zullen gaan. En dat doen wij eerst door dit filmpje. Nu weet ik alleen niet hoe ik die moet starten. Klikken. Welkom op de woning! Deze prachtige Jenaplanschool op een unieke locatie in Dokkum. Welkom op de burgerschool! Deze prachtige school op ook een unieke locatie in Dokkum. Wereldoriëntatie is het hart van ons Jenaplanonderwijs. En dat zie je hier ook terug. In onze groene schoolomgeving, aan de rand van het park, waar we zo met de kinderen naartoe kunnen gaan om daar te ontdekken, onderzoeken en met elkaar te leren. Lekker buiten spelen. Ja, dat kan hier perfect, hè? En wie je ook bent, waar je ook voor staat of in gelooft, op de burgerschool mag jij jezelf laten zien. Wij willen graag de ruimte bieden om plezier te maken en de dingen net even anders te doen. Ik vind het leerplein heel leuk, want daar kun je altijd lekker met kinderen samenwerken. Ja. En ik vind de IPC-les heel leuk. De burgerschool telt op dit moment zo'n 280 leerlingen en we blijven groeien. Mede door ons voltijd hoogbegaafdheidsonderwijs komen mensen van ver graag naar de burgerschool. Op dit moment telt onze school 150 kinderen. Hoe komt het nou dat er zoveel kinderen hier naartoe komen? Dat heeft ook wel echt te maken met ons Jenaplanonderwijs. Want de eerstvolgende Jenaplanschool is pas in Drachten en Leeuwarden. Dus je kunt je voorstellen dat ouders dan wel eventjes deze kant op willen komen. Het past alleen niet in dit gebouw. We zijn heel dankbaar dat we bij de buren van de Bron 2 lokalen mogen huren. Al is dat natuurlijk niet ideaal. En op de burgerschool hebben we een vergelijkbare situatie. We hebben al heel veel bijgebouwd, maar het is echt nog steeds ramvol op de burgerschool. Ieder hoekje en gaatje wordt benut. Een van de belangrijke onderdelen in het Jenaplanonderwijs is vieren. Het leukste aan de weekopening dat we met z'n allen bij elkaar zijn. Samenkomen, elkaar ontmoeten. Dat doen we nu in een middenruimte, midden in de school. En die komt ook terug in ons nieuwe schoolgebouw. Waar we hopen een mooie ruimte te realiseren. Waar we ook ouders kunnen uitnodigen. En alle mensen die bij onze school horen om samen te vieren. De burgerschool kijkt uit naar een plek waar we ons onderwijs niet meer hoeven aan te passen aan het gebouw. Maar waar wij het onderwijs dat we willen geven, kunnen geven aan kinderen van 0 tot 13 jaar. Als een integraal kindcentrum.
Sinds enkele jaren zijn wij een Jenaplan Kindcentrum. Dat betekent onderwijs en opvang onder één dak. Op dit moment hebben we peuters vanaf 2 jaar, buitenschoolse opvang. En ons doel is om de komende tijd ook onderwijs en opvang te bieden voor kinderen van 0 tot 13 jaar. JKC Sint Bonifatius en Burgerschool Dokkum zijn 2 unieke scholen met veel overeenkomsten. Samen op naar het scholenpark. Let's go! Nou, dat wilden we jullie in ieder geval even laten zien. Omdat we gewoon heel trots zijn op onze scholen. En dat even niet een plekje kon krijgen, ook in de rondleiding. Maar ook om te laten zien waar we dus nu, wat onze huidige situatie is, waar we vandaan komen. En wat we ook meenemen naar de toekomst, naar de nieuwbouw. Wij hebben namelijk werkgroepen gerealiseerd met allerlei mensen die betrokken zijn bij onze school. Onderwijsassistenten, leerkrachten, kinderopvang in ons geval ook. En dat deden we dus ook onder leiding van de mevrouwen. Waar we vanuit visie hebben gewerkt aan ons programma van eisen. Dus dat vonden wij heel erg belangrijk. Dat we eerst gaan kijken naar wat willen we de kinderen meegeven. Waar staan we voor. En vanuit daar kijken naar wat voor gebouw hoort daar dan bij. En als ik dan kijk naar de onderwijsvisie van JKC Sint Bonifatius, en dan hebben we hier vooral ingezoomd op onderdelen die ook daadwerkelijk invloed hebben op een schoolgebouw. Want ik kan hele mooie verhalen vertellen over onze visie die in principe in elk lokaal een plek kunnen krijgen. Maar dit zijn de dingen die er even uitspringen, die hier ook echt invloed op hebben. Ons Jenaplan onderwijs, met wereldoriëntatie als hart van ons onderwijs. Dat betekent dus dat we graag met kinderen in de omgeving leren. Nou, je zag net al een mooi park achter onze huidige school. Maar ook dat hebben we terug laten komen in ons programma van eisen. Dat er een groene schoolomgeving is. Waarbij elk lokaal een verbinding heeft met buiten. Dus elk lokaal heeft een deur naar buiten, een eigen schooltuin. Om daar ook echt in te leren. De 4 basisactiviteiten van het Jenaplan onderwijs zijn gesprek, spel, werk en viering. Wat vraagt dit van een lokaal? Dat je met elkaar in een kring kan. Dat daar genoeg ruimte voor is. Dat er plekken zijn om te spelen. Dat we ook kunnen werken met elkaar aan groepstafels. En dat we kunnen vieren. Dus dat er een mooie middenruimte is waar we met de hele school bij elkaar kunnen komen. We hebben 3-jarige stamgroepen. Dat betekent dat er dus verschillende leeftijden en niveaus bij elkaar zitten. Dus er moet ook ruimte zijn om en een instructie te kunnen geven aan groep 3... terwijl groep 4 en 5 zelfstandig aan het werk is. En de leer- en leefgemeenschap vinden we erg belangrijk. Dus bij ons komen ouders de school binnen. Die brengen hun kind tot aan de groep. Er is altijd koffie en thee 's ochtends voor ouders om nog eventjes samen wat te drinken, met elkaar te praten, de verbinding te zoeken. En een van onze pijlers is ook het rijk taalonderwijs. Dus wij willen niet alleen maar grote glazen wanden die er heel hip uitzien, maar waar het heel slordig op staat als je eigen geschreven teksten ophangt. Dus we willen kunnen presenteren in de school. En we werken ook samen met de bibliotheek. Dus ook de bibliotheek moet een mooie plek, onze schoolbibliotheek moet een mooie plek in het gebouw gaan krijgen. In het programma van eisen zie je dit ook terug. Dit is een soort model van de wensen die wij hebben. Waarbij je dus het centraal hart, de ontmoetingsruimte terugziet met een speellokaal. Omdat spelen voor ons belangrijk is. En waar een flexibele tussenwand tussen komt. Zodat je hem ook open kan doen. Zodat je een nog grotere ruimte hebt om samen te komen. We hebben kinderopvang, onderbouw, een domein middenbouw, een domein bovenbouw met daartussen een multifunctioneel lokaal om onze eigen krimp en groei ook op te kunnen vangen. Nou, verder dus de gezamenlijke middenruimte met een tribunetrap en hier een plaatje even ter illustratie. En over de kinderopvang. Wij werken op dit moment dus al samen met Eigen en Wijzer. Zij zijn ook helemaal betrokken bij dit hele proces. En zij verbinden zich ook aan dit proces door zich zeg maar ook echt voor 2 groepen mee te ontwerpen. En daarin te investeren om om daar ook voor te gaan, zeg maar. Dan kom ik bij jou.
Ik zie ineens onze mooie draak staan. Die staat op het huidige schoolplein trouwens. Die draak is ooit daar neergezet door een kunstenaar. Nou, die is ook wel van op het scholenpark een mooi plekje te krijgen. Dat is ons logo, de Burgerschool. En onze missie is laat je zien. We zijn een openbare basisschool, dus wie je bent, wat je gelooft, iedereen is van harte welkom bij ons op de Burgerschool. En ik denk dat wij excelleren in inclusief onderwijs. We hebben super inclusief onderwijs en een hele brede doelgroep in huis. Daar waar andere scholen belemmeringen zien, zien wij kansen. Dus wij hebben een hoop bijzondere kinderen in school. En alle kinderen zijn natuurlijk bijzonder, hè? Maar dat gaat van kinderen met een beperking als het gaat om in een rolstoel zitten. NT2-kinderen, kinderen vanuit de hele regio. En met name hebben we een hele grote doelgroep in huis. Kinderen met een ontwikkelvoorsprong. Ik denk dat dat momenteel 1/3 van onze populatie is. En naast onze reguliere groepen hebben wij 3 groepen voltijd hoogbegaafdheidsonderwijs. En momenteel blijft dat groeien. Met die regiofunctie blijf je zien dat je een aanzuigende werking hebt. En we zijn momenteel bezig met het opzetten van een HB Connect groep. Die willen we volgend jaar gaan starten. En dat gaat een unieke vorm zijn van zorg en onderwijs wat hand in hand gaat. Om ervoor te zorgen dat kinderen reïntegreren richting het reguliere onderwijs. We hebben een peuterpeersgroep kunnen starten in samenwerking met de gemeente en SKF. En die gaat hartstikke goed. Daarmee hebben we de jongste kinderen al binnen en signaleren we ontwikkelvoorsprong. Zodat we die uitdaging kunnen bieden en ze al hartstikke jong in onze school hebben. We hebben een hele mooie zorg- en onderwijsaanbod bij ons in school. We hebben een hoop zorgmedewerkers bij ons in school, wat ook voor een bepaalde behoefte zorgt. En die zorg- en onderwijscombinatie is heel erg belangrijk voor onze doelgroep. Want met die zorgmedewerkers, denk aan een dyslexiespecialist, een ergotherapeut, pedagogen, zorgen we dat die lijntjes heel kort blijven tussen onderwijs en zorg. En dat we de zorg binnen die vertrouwde muren van de basisschool kunnen bieden. Wij zijn innovatief en creatief. We kijken altijd naar de mogelijkheden. Dat gaat om de leerlingen die wij binnenhalen. We zien geen belemmeringen, maar we zien uitdagingen. Kom maar op, we zetten onze tanden erin en we gaan ervoor. En dat is ook met de ruimte die we op de huidige locatie hebben. Op het filmpje zagen jullie al elk hoekje, elk kiertje, elk gaatje wordt goed gebruikt op de Burgerschool. En op het scholenpark zouden we hem heel graag omdraaien. Zouden we onze visie in een prachtig schoolgebouw passend willen maken, waar we hem nu andersom moeten aanpakken. Identiteitsrijk onderwijs is heel belangrijk. Dat open karakter van onze school, dat is uniek. De drempel is er niet. Loop maar binnen. Ouders zijn van harte welkom. En we staan voor een hele sterke gouden driehoek. Met daarin op dit moment een doorgaande lijn van 2 tot 12. We hebben peuters in ons gebouw. En wij zouden op het scholenpark ook heel graag willen doorgroeien naar een IKC. Dan is dit het plaatje van het programma van eisen van de Burgerschool. Ook wij hebben samen met de mevrouwen en een werkgroep bestaande uit collega's en ook ouders daarbij betrokken vanuit onze medezeggenschapsraad, zijn wij tot een programma van eisen gekomen wat bijna afgerond is. En ook daar zie je een centraal hart. Die openheid vinden wij belangrijk. Dat ouders de ruimte voelen om naar binnen te stappen, om elkaar daar te ontmoeten, om het gesprek te voeren met ons als onderwijsprofessionals, maar ook met de zorgmedewerkers die we in de school hebben. En daar hebben we nu simpelweg de ruimte niet voor. We drinken een bakje koffie op het schoolplein, dus we vinden de mogelijkheden, maar het zou ook prachtig zijn om dat in een centrale ruimte in het midden van je school te kunnen doen. Daarnaast zie je 4 zones en hoe die zones eruit gaan zien. Dat gesprek is momenteel nog gaande. En die zones, dat zijn de verschillende leeftijdsgroepen. We vinden het belangrijk om de veiligheid te bieden van de groepsetting, maar ook het open karakter en de samenwerking met elkaar te kunnen opzoeken tussen bijvoorbeeld de verschillende kleutergroepen of de projecten waaraan we werken, zodat er ook samenwerking tussen groepen gevonden kan worden, maar ook die veiligheid in het klaslokaal kunnen bieden.
Expertiseruimtes zijn voor ons heel erg belangrijk. Zoals ik al zei, we hebben ontzettend veel zorgmedewerkers in onze school. Dus het is belangrijk dat die een plekje krijgen waar zij hun werk hartstikke goed kunnen uitvoeren. Momenteel hebben we wel eens een dyslexiebegeleider ergens onder een kapstokje zitten, op een bankje. Dat kan best, maar het zou hartstikke mooi zijn om daar kantoorruimtes voor te hebben. En met die bijzondere doelgroep zien jullie ook de time-out plekken. Want we hebben kinderen die het soms even nodig hebben om een rustig plekje op te kunnen zoeken. Om eventjes tot zichzelf te kunnen komen, zodat ze daarna weer gewoon in de klassensetting het allerbeste uit hun dag kunnen halen. En ook het doorgroeien naar een IKC, zoals ik al zei. Ja, en de opvang, ja. Goed dat je dat zegt. We hebben momenteel voorschoolse opvang bij ons in de school. Naschoolse opvang zouden we op het scholenpark ook heel graag willen bieden. Ja. Geef ik hem nu weer aan jou, hè? Ik mag weer de kansen doen. Nou, de kansen die zijn eigenlijk voor de beide basisscholen vrijwel gelijk. Daarin trekken we echt wel samen op. Het staat, de ontwikkelbehoeften van de leerling en talentontwikkeling staat voorop. Nou, dat geldt voor ons allebei. Doordat wij onze eigen visie kwijt kunnen in ons gebouw, geven we daarin ook ruimte voor kinderen om zich optimaal te ontwikkelen. En als wij dichtbij onze collega's van de VO-scholen gesitueerd zijn, geeft dat ook weer heel veel mogelijkheden om daar een uitwisseling te hebben op talentgebied. De leer- en werkomgeving is veilig en vertrouwd. Nou, daar kom ik terug op de vraag die ook net gesteld werd. We vinden het heel belangrijk dat wij ook kansen zien in het inrichten van het terrein, zodat kinderen daar zich echt prettig en veilig en vertrouwd voelen. Daarbij is in deze kans natuurlijk ook de uitdaging verborgen om te zorgen dat de infrastructuur daar ook passend bij is. Maar daar kom ik straks nog op terug. De ontmoeting en samenwerking tussen de betrokken scholen en externe partijen. Ja, eigenlijk is dit ook een klein beetje een herhaling natuurlijk van waar we het eerder over hebben gehad in het algemene deel. Maar die is ook voor het primair onderwijs nog steeds erg belangrijk. De eigenheid en autonomie wordt geborgd voor en door de 4 afzonderlijke scholen. Zoals je net het filmpje zag van onze beide scholen, mooi naast elkaar, veel overeenkomsten, maar je ziet toch ook de verschillen, ook in de visie, ook in het programma van eisen daardoor. En dat maakt ons daardoor denk ik ook nog unieker eigenlijk. Dat wij elkaar heel goed kunnen vinden op veel vlakken, maar dat we ook echt onze eigen stijl hebben. En de ene school past nu eenmaal beter bij het ene kind dan bij het andere kind. En dat is heel mooi dat we dat binnen Dokkum kunnen bieden. Dat die keuzemogelijkheden er zijn en dat we niet één grote eenheidsworst primair onderwijs worden. En tot slot, nou ja, de huisvesting en inrichting. Ik denk dat wij allebei heel erg veel zin hebben in een heel mooi, nieuw, schoon, duurzaam gebouw. En de uitdagingen. Nou, nog even een herhaling. Inderdaad, het tijdpadbouwproces in combinatie met veilige schoolomgeving. Als wij als primair onderwijs als eerste daarheen moeten verhuizen, terwijl een groot deel van het scholenpark nog een bouwput is, dan doet dat iets met de veilige schoolomgeving. Dus dat is zeker iets waar wij, wat wij heel goed in de gaten moeten houden. Het nabij bewegingsonderwijs, dat is wel een uitdaging waar wij ons standen in zetten om te zorgen dat onze kinderen nabij kunnen gymmen. De groene schoolomgeving, het kunnen realiseren van passende groepsruimtes, burgerschool. Ja. Met onze specifieke doelgroep die we in huis hebben, met de hoogbegaafde kinderen die op de burgerschool een plekje mogen hebben, hebben we 3 voltijd hoogbegaafdheidsgroepen en daar zit een maximum aantal op. En dat is niet voor niks, want zij hebben de ruimte, de autonomie en de vrijheid nodig om zich te ontwikkelen. En ook de HB Connect groep, daar zitten natuurlijk ook zorg en onderwijs, gaan daar hand in hand. Dus daar hebben we een bepaalde ruimte voor nodig, letterlijk speelruimte om ons onderwijs zo goed mogelijk neer te zetten. Dus die discussie die is nog gaande, hoe we die gaan realiseren. Dus dat blijft een uitdaging. En als laatste punt de sociale veiligheid. We hebben te maken inderdaad met straks peuters,
jonge kinderen die op een terrein samenkomen met pubers die ook hun eigen gedragingen hebben. En dat is voor ons een uitdaging en een aandachtspunt om te zorgen dat naast alle kansen die we zien, ook zorgen dat deze kinderen zich veilig en vertrouwd voelen in hun schoolomgeving. En eigenlijk hoort sociale hier tussen haakjes, want nou, de infrastructuur, het veilig naar school toekomen en weer naar huis toe gaan, dat is ook iets wat onze aandacht heeft. Dat was hem. Nou, dat wie een hele enthousiaste presentatie, zou ik wel zeggen. Het is super jammer dat we alle keer de leeftijd van basisschool al achter ons zitten. Waar van de rietsleden had de vraag voor deze dames? Meneer Sietsma van het CDA. Ja, hartelijk dank voor deze boeiende presentatie. Ik heb een vraag aan mevrouw Sinnema. Kun je concluderen uit concluderen uit jouw presentatie dat verwijzing naar het speciaal onderwijs op dit moment 0 is? Die is niet 0, maar ik durf wel te zeggen dat wij een heel laag verwijzingspercentage hebben, ja. Ja. Weet je, er zijn natuurlijk uitzonderingen op de regel, maar ik denk ook dat wij heel breed kijken. En eigenlijk, we zeggen out of the box, maar het liefst zonder box. Dus het is enorm kindgericht wat we doen. En ik denk dat wij heel veel uitdagingen aan durven gaan, ja. Binnen meer vragen. Mevrouw Verwerda van de VVD. Ik heb ook een vraag voor mevrouw Sinnema. Het plaatje met de lokalen en de time-out en alles, daar stond een stippellijn op. Daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Waarom stond er een stippellijn op? Oh jee. En ja, lokaal 3 en 4 waren rechts en daar stond een Oh, dat zou kunnen betekenen dat dat een verbinding is van de lagen, de tweelaagse bouw die wij voor ons zien. Oké, dus ja. Beneden en boven. Juist. Oké, dankjewel. Ja. Meer vragen vanuit de Riet? Nee. Dan was het heel helder. Dan wie het heel duidelijk. Dank u wel voor je enthousiaste verhaal. Dan sluiten we af met de twee heren van het voortgezet onderwijs, Dalton Dokkum en het Dockinga College, meneer Sjors Veldman en Hilbrand Visser. Om je met woord voor de laatste presentatie van deze jong. En ik, naar aanleiding van deze presentatie, is de gelegenheid van vragen. Dalton Dokkum. Ik wil je maar eerst even meenemen in een stukje historie. In 2006 is Dalton Dokkum hier starten. En op Parklaan 1, in de huidige huisvesting. En toen wierden we een bescheiden schooltje met 120 leerlingen. Misschien dat je hem die 120 even verst horen willen. We zijn begonnen met VMBO. En sinds 6 jaar heb ik een licentie voor HAVO. Dus ik ben nou school voor VMBO en HAVO-leerlingen. In de eerste 2 jaar zitten die in gemengde brugklassen. En na die 2 jaar dan wordt er in feite op VMBO-niveau, dan wel HAVO-niveau, geven we 2 of 3 jaar nog verder. Dalton. Dalton-squallen, dat is een conceptsqualle. En daar binnen een paar waardes die vinden wij belangrijk. Ik zeg even kort bedel. Vrijheid en verantwoordelijkheid, dat is iets wat we bij mij willen. Het zelfstandig werken. Niet altijd even vanzelfsprekend als je beginnen, want dat is echt een leerschool. Geerwerken. Net alleen nog belangrijk als BN, maar zeker in uw maatschappij is het een basiskwaliteit die het hamast, worst oerijn blauwe. En dat vinden wij heel wichtig voor uw burgermaatschappij. Wij willen ook dat uw BN nadenken over hun eigen effectiviteit en doelgerichtheid. En dat gaat natuurlijk al je net vanzelf, want wij willen gewoon dat uw BN reflecteert op hun eigen handelen. En dat is natuurlijk als tot 12 of 13 jaar bent geen vanzelfsprekendheid. Dat is een leerproces.
En om daar stappen in te maken, zit in uw concept een stevig aandeel dat de persoonlijk mentor, dus dat is een docent, die neemt die leerling bij de hand. En dat hebben we als volgend organiseren. Dus daar ziet er als volgt uit. Om 10:08 komt dus hele personeelsbestand op squallen. Dan hebben we 10 minuten een soort scrum. En in die scrum hebben we het over soms organisatorische zaken. En ik over wel en wee van uw leerlingen. Misschien is er juist iets gebeurd in de huiselijke sfeer. Wat belangrijk is voor u allen om te weten. En dat delen we met elkaar. Na die 10 minuten gaan die persoonlijke mentoren, die docenten, die gaan in gesprek met uw leerlingen. En dan wordt er in de resterende 40 minuten er gesprekjes met uw leerlingen om met hun gesprek te gaan over hun wel en wee, hun voortgang in hun leerproces en om hun te coachen in wat hun aandachtspunten binnen. En op die manier hebben we echt een heel stevig fundament, zeg maar, in de 1-op-1 persoonlijke begeleiding van uw leerlingen. En uw grondtoon is, wij benaderen u bij van uw vertrouwen. Dat vinden we heel wichtig als vertrekpunt. De prognose. In onderwijsland is 1 oktober een belangrijke datum. En waarom is dat een belangrijke datum? De leerlingen die op dat moment inschreven binnen, die worden bekostigd. Dus komt een leerling op 12 oktober of later in het scholier binnen, dan wordt er uiteraard onderwijs doen, maar uiteindelijk krijgt de school daar zelf geen bekostiging voor. Dus die 1 oktober is enorm wichtig voor elke school in Nederland. Op 1 oktober 2023, dus dit schooljaar, hier hebben we 428 leerlingen op uw list staan. Wij verwachten voor 1 oktober 2024, dit schooljaar, dat wij een stijging maken van 480 leerlingen. Ik hel die 120 nemen waarop we starten binnen. Dit budget dat we in die 18 jaar een verviervoudiging maken hebben. En dat is substantieel. En die laatste stijging is substantieel. Wat betekent dit? Je hebt het jongen, althans een pad van je hebt het jongen. En wij werken nou grotendeels vanuit noodgebouwen. En die noodgebouwen, dat is op zich creërs. Maar het is niet ideaal. Het is toch een obligate ruimte. West weinig sfeer in je maatjekist en we toch is best. Maar het is alweer suboptimaal. Maar ik door die groei wordt het alweer krap. Het wordt gewoon te liets in relatie tot de groei. En dat vreegt gewoon creativiteit. Ik straks creativiteit van uw roostermakers. Dus uw bezetting van uw gebouw zal gewoon het komende jaar gewoon groter worden. Maar het betekent dat we beperkingen vielen in de uitvoering van ons onderwijs. Ik joeg gewoon van, wij vinden die 1-op-1 relatie met die leerling echt belangrijk. En het is juist gewoon dat in deze ruimtes, daar worden we gewoon in beperkt. Dus dat vreegt gewoon van al jaar een stukje inschikkelijkheid. En die inschikkelijkheid, dat is helemaal niet een slechte eigenschap. Want die hebben we op zijn tijd al jaar wel eens even nodig. Maar het vreegt wel discipline van iedereen. En we vernemen gewoon dat de kantine, die zit gewoon betien ram vol. En dan ben ik alweer blij dat we de goede kant van het jaar uitgaan. Dat ik een protte leerlingen nou met mooie waar zeggen van, we gaan even lekker boeten en we gaan daar even gezellig met elkaar in beteer, waardoor die kantines gewoon iets minder vol zitten. En een praktisch nadeel is gewoon dat we ook dubbel taszicht nodig hebben, want we hebben een kantine in de oude huisvesting en we hebben hem in de nieuwe. En dat betekent gewoon dat we op beide plakken gewoon conciërges nodig hebben die daar taszicht houden. Dus dat is gewoon een nadeel. We zullen kansen. Want wij hebben de oude man een goed functioneel programma met elkaar, in elkaar timmerd. En dat hebben we dien met uw personeel. En de verneemst dat gewoon een enorme energieboost houdt. Want we zullen gewoon kansen dat die nijbouw, die kunnen ons gewoon helpen om ons concept nog beter op de kaart te zetten. Wij denken dat we ook de doorlopende leerlijn PO-VO, het is aan peken van, dat we dat gewoon beter vorm aan kunnen.
En dit jouwt dus gewoon energie en kansen om dat straks maar met elkaar uit te denken en uit te vieren. Wij jouwen ik in praktische samenwerking. De voorbeelden ben al genomen in het eerste deel van de overstijgende issues. En wij zoeken gewoon samenwerkingsmogelijkheden op het gebied van zorg, sport, maar ik hoe dingen met elkaar te jaren, opzetten en uitvieren. Ja, dan hebben we toch nog 2 aandachtspunten. Dat is zeker gezien uw laatste substantiële stijging, zouden wij heel graag willen dat we extrapoleren en de ruimtes bedenken straks vanuit die 1 oktobertelling 2024. Want dat scheelt gewoon 2 lokalen wij door de ha. En wij zullen het schande vinden dat we straks in state-of-the-art gebouwen zitten en dat we daar straks nog een paar van die, excusez-moi, spuuglelijke blauwe containers neerzetten moeten. Dat zou ik net vrij vinden. Dus ik hoop dat we gewoon met realistische getallen straks bouwen kunnen en dat we gewoon trots zijn. Trots zijn op het hele totale plaatje. Het tweede aandachtspunt is inpassing oud en nieuw. We hebben een gebouw, die zit er nou 18 jaar. En er komt straks een nieuw gebouw, Chinoan. Dat heeft gewoon consequenties voor dat oude deal, want daar zit gewoon oude infrastructuur zit erin. Daar moeten gewoon aanpassingen plaatsvinden in dat oude gebouw. En het yield wat we krijgen voor de nijbouw, die is alleen nog geënt op de nieuwe 400 meters. Terwijl we moeten er denk ik voor waken dat er straks en een oud gebouw wordt en een nieuw gebouw dat je in plakt. Waarbij het gevoel heeft van ja, ik zit gewoon in 2 werelden. Dus daar moeten we gewoon met z'n allen heel scherp op wijzen dat we de goede en de slimme aanpassingen doen in het oude gebouw. Tot slot. We zitten in een mooi proces, maar de oude trein is kwam. En dat ben ik van doel om dat vast te houden met elkaar. Wij ondervinden een goede ondersteuning vanuit de gemeente. En er is uptempo van alle spelers in dit proces. Ja, dan neem ik het stokje oer. Dan maakt de PowerPoint of staat heel klaar, die komt klaar. Ik heb correct even observeerd, iedereen is nog goed wekker. We zijn er al hier nog. Ik had de dankbare taak om de zaak aansnek uit te ronden, want nee, mij geen sprekers meer. Mijn naam is Hilbrand Visser, ik mij steen uit naam van het Dockinga College. En dat is voor mij wel bijzonder, want je mag je voorstellen dat meer dan 30 jaar hier ooit een hele obscure, maar hele knusse Valentijn disco weer. En daar stier deze jongeman net midden op het Noordsvlier, maar wie als muurbloempje aanwezig. Mijn oren worden, ik ben hier in Dan Woord geboren en getogen en ik ben oud-leerling van deze school en mijn heel soort nocht. En grutskes steen ik dan ook op deze jongen hier vanuit de Dockinga's gastheer Fayo als Rie. Ik doe het net alleen als directielid van de Dockinga. Ik heb nog 2 collega-directeuren. Ze ben ik in de ceel, Dickie Alkema van de GT-afdeling. En mijn collega Herman Kraak, die zit ik achter in de ceel. Die is verantwoordelijk voor de dijstige ondersturing van de HAVO-VWO. Ik zelf doe dat voor de vakscholen, onder bedaarde streetwij. Maar vanuit de directie heb ik wel de huisvestingsportefeuille voor de Dockinga. Vandaar dat ik het woord doe hier op dit stuit. Het Dockinga College had wat een route en dat is ook omdat het Dockinga College krijgt wat een oorsoortige breedte had. Het Dockinga College is bij nadruk een brede squalmierskip. En dat betekent dat we, en je herkent het al hier natuurlijk, we hebben het waardgebied, we hadden het Noordelijke Friese Woord, we hadden nog een stukje in Jennewoord van de prachtige Nationaal Park de Oude Leien en dan hebben we ook nog het Lauwersmar. Maar je eens voorstellen dat je ben opgroeien mat in deze omkrieten en wat zoen je dan geweldige mensen, meidje kennen, creëren kennen, zich ontwikkelen laten kennen. En wat is het ook mooi om daar onderwijs aan te gaan. En het mat haast mogelijk wezen van dat ze een uitzaan omjouwing om misschien wel het beste onderwijs van Nederland te maken.
Nou, mijn collega's die hebben vanuit het enthousiasme al zien laten wat voor krieg er hier zit en wat voor power erachter zit. En dan ben we echt nog niet eens met deze 4 partijen compleet. Want Dockinga zit echt naar PCBO 4 zegt en zit echt naar een stichting als Atlanta. Want de breedte van het onderwijs is breder dan alleen nog dit. En mijn nadruk zullen wij echt bijvoorbeeld nog naar pro-Dockum. Maar dat gebeurt al hier in dit gebied. En dat betekent ook dat we ons net permitteren kunnen om te denken in stien, maar altijd te denken in mensen. En de crux zit daar wel eens in bij Nijbouw dat we denken in stien en in Griekse vlakken en in groene vlakken. Maar uiteindelijk maar we uitgaan van de mensen die hier opgroeien tussen zo'n mooi groen landschap en dat kwaliteit is. Vanuit verder onderwijs, want dat is de stichting die verantwoordelijk is voor de scholenmeenschap, Dockinga College, is het zo dat we in dit gebied ons positioneren in Friesland. Dus dat betekent dat wij van deze scholen open christelijk onderwijs, vastgezet onderwijs bieden. En dat doen we vanuit het Dockinga College, vanuit het Lauwers College en vanuit het Lutger. Dus dat is van een Waskemar tot een Skiermonzeeg, daar zit nog de IBS, waar ik nijbouwplak vindt. Dus het bestuur, wat wij verwerken en opereren en hoe we geer werken, is verantwoordelijk voor 12 scholen, meer dan 900 meewerkers en meer dan 6000 leerlingen. Dus de breedte van steeds maar verder onderwijs betekent dat we een heel belangrijk plak in Dokkum vinden om daar actief te wezen en te blijven. Wij zijn verbonden met deze regio en vanuit Oetsjoering. We zoomen een beetje in, we komen vanuit die breedte nou even specifiek op Dokkum natuurlijk, want daar ben we aardig thuis. Het is wel zo dat Dokkum voor ons altijd breder blijft, want de helft van onze leerlingen ongeveer komt uit gebieden rondom Dokkum. Dus dat is van de Westerrijn tot Holm, tot Muntjesziel bij wijze van spreken. Een heel groot deel van Noord-Est-Friesland als gemeente, maar ook een groot deel van de gemeente Dantumadiel. Dat is ons verzwaringsgebied als Dockinga College. En dus wij zullen altijd in geerwerking, ook met deze 3 partijen, zeggen we werken graag hier, maar wij hebben ook de plicht om breder te zien dan alleen naar scholenpark A. Dat is voor u een logica en dat smiet ik geen problemen op. Maar dat is wel altijd iets wat ik voor de RIE en voor de gemeente duidelijk wijzen moet. Dat wij die verantwoordelijkheid vieren. Wij hebben meer dan 1500 leerlingen op dit moment. Dat betekent dat we minstens 3000 ouders hadden die het belutsen binnen. Nou, en tel de pakers en beppers er maar eens mee op. Dat zijn al je mensen die actief binnen in jouw gemeenschap. Die in dwarsbelangen zitten. Die voorzitter binnen van de voetbalvereniging. Dat zijn al je mensen die nou steeds maar integraal vanuit die gemeenschap van het Dockinga College gewoon actief binnen en verbonden binnen in uw dorpen en in uw stad. Dat vinden wij belangrijk om eens te realiseren. En daarom praten we net eerst over stien, maar praten we altijd over mensen en redeneren we vanuit mensen en vanuit die belangen. Dat is een keuze. Dat doen wij nou als Dockinga dus op 4 squallocaties hier in Dokkum. Deze locatie, de Vinne, is van 1980 en dat is toen gebouwd als semi-permanent. Nou, als we dat principe handhaven, en Jan Boer, jou ook het maar even mee, dan kun je dus mij semi-permanent meer dan 40 jaar vooruit. Dus stel nou dat we op scholenpark aan naar permanente huisvesting gaan, nou, dan kun je inderdaad een plusje zetten op 44 jaar. Zo ik zei, maar dat liet ik graag aan de experts. Maar laten we daar eens vanuit gaan. De GT-locatie hier vlakbij, dat is op Steenworp, is van 1979. Dus zeg maar dit hele complex, inclusief de doelstellingen, dateert van, die tiert meer dan 44 jaar. Zo'n beetje ouderdom. En ja, de antwoorden die we toen joegen op onderwijs, zijn net meer de antwoorden die we nu jouwen. Dus hoe wij toen 44 jaar naar onderwijs tochten en in wat voor eenheden wij tochten en hoe we naar mensen zeggen, is net meer hoe we nu naar mensen zeggen. Dus dat betekent dat het net meer voldoet. Los van het enkele glas, soms een lekkage en dat de rekker uit is. Heb je ook gewoon onderwijskundig oren voorzieningen nodig om weer kwalitatief state of the art passend bij deze mooie regio onderwijs te maken. Nog even in een beeld. Wij hadden dus op dit moment vanuit Dockinga redeneerd 4 posities op het scholenpark. Het is het bestuurskantoor. Ik heb het tussen scrapjes, omdat het bestuur zetelt momenteel van verder in Drachten. En we hebben nog wel staffunctionarissen in Dokkum die directief binnen ik werken. Dus het is in Gebroek. Dat is het plaatsje daar. We hebben het Omnium, ook alweer 20 jaar oud. We hebben de Vinne, jo zitten erin. En we hebben dus de GT-locatie. Dus we hebben op dit moment 4 posities, zeg maar, die we in Gebroek hebben op dit terrein.
De doelstelling neem ik net, maar in de historie is de doelstelling ook ooit gebouwd voor het Dockinga College. Sterker nog, er is eigendom van het Dockinga College geweest. En in de rin van die jaren is het eigendom van Dockinga oergien naar de gemeente. Dus Jo bent nou eigenaar van de doelstelling. Maar in den beginnen wie dat echt een voorziening die jij bij de squalvoorziening van het Dockinga. Betekent ook dat de doelstelling nou eigenlijk van 100% broekt wordt door de Dockinga squal op dit stuit. Nou, even een vogelvlucht en we zullen net de hele tekst bedelen, want de tiert die gaat echt trouw, had geen skoft steeds, maar wij hebben een breed aanbod. En dat klinkt ik wel trouw in wat ik jou vertel. Wij verzwaren onderwijs en ben van het Wulk en 4 uur van het Wulk van basisberoepsgericht aanbod, VMBO, beroepsgerichte leerlingen, tot en met gymnasiumonderwijs. Besteedt dat nog? Jazeker, dat doen we hier in Dokkum. Dat had waarde wat u betreft en wij zijn reden om heel lang dat gymnasiumonderwijs in stand te houden. Maar er zijn wel grenzen. En het laatste punt komt dan ook naar voren. De betaalbaarheid staat ook bij een school als Dockinga wel onder druk. Je hebt gewoon aantallen nodig, leerlingen aantallen nodig om ook bedrijfseconomisch steeds maar draaien te kunnen. Dat staat onder druk. En mijn creativiteit en mijn soort krieg zetten we ons daarvoor in. Maar het is wel goed dat jou dat weet. Als het gaat over personeel, ben we helemaal niet ontevreden. Dat mooie gebied hier maakt dat een heel soort mensen zeggen: hey Friesland, hey Dokkum, misschien mag ik daar toch eens werken. De Rhône staat uit, of eens wat meer om Zwolle. En ik zie je de noordelijke Friese Waarden op om daar te wenjen, of ik zie je Ternaat op. Wij hebben best een soort personeel wat ik vanuit om uitens waar we komt en die het interessant vindt om hier te werken. En dat broeken we dus ook in uw positionering van die arbeidsmarkt. Er wordt wel eens wat oorzuitlijn, maar wij zijn helemaal net negatief over het personeel wat we krijgen kunnen en ook de bekwaamheid die dat personeel had. Dus dat is best goed. Wij denken per definitie van het partnerschap. Wij zijn ervan overtuigd dat wij het alleen nog net kennen. En dus ik per definitie zwaar je dat we het mijlkoord doen. Dat past ik bij de regio en zo staan we ook in het leven en dus in de vraag. En dat betekent van ouders en leerlingen. Onder mijn bedrijven werden we stages mee regelen en met een gemeente werden we mooie projecten mee op de eind zetten. De huisvesting is voor u altijd scholenpark A en B. Van Dockinga College kunnen wij A net losje van B. Ik zal dadelijk daar nog even op ingaan waarom dat zo is. Maar dat is voor u gewoon hoe het is en hoe wij naar Dokkum zorgen. Nou, de krimp had ik het al even genoemd. De betaalbaarheid staat onder druk. Een kans is dus in de organiseerbaarheid hier op het scholenpark A om met Pieter Jelles op te loeken om in gezamenlijkheid te zien van Soest komen kunnen tot een gebouwelijk ontwerp waarbij als schoolkist eventueel afhankelijk van leerlingstroom. Nou, wij binnen dus het denken in mensen zet zich trouw. En dat betekent ook dat je geconfronteerd wordt als kwallen met opdrachten uit de maatschappij, vanuit uw mijlkoor. En dat betekent dat er zijn we mobiel vrij onderwijs graag. En kun je dat even regelen? En hoe doe je dat dan? Nou, dat is wat mij betreft een terechte vraag. Maar het onderwijs krijgt ook vragen op het merk van die Benny maar wel wat gezond eten. En hoe komt het al? En wat voor tijd besteed je hem erom? En je hem door Nederlands en je hem door Engels en taal. Rekeningen en gymnastiek maar wat, maar je moet eigenlijk ook wel mij zwaar met de ouders en met de gemeente dat die ben ik gezond opgroeien. Hè? Dus we zorgen ook dat er best een grote claim en vraag leidt op onze onderwijsinstellingen waarbij wij een grote verantwoordelijkheid verwachten. We merken dat ook van ouders die daar ook een opvatting over hebben en daar ben we mooi mee in gesprek. En soms knipt het ook wel eens even en komen we er ook wel eens net uit, want de beelden verschillen wel eens. Nou, en voor u is het extra dat wij identiteit als kracht zeggen. Wij zijn een christelijke squalemieske. Dat betekent ook voor u dat iedereen welkom is, maar dat wij wel een grondslag en inspiratie vinden in het woord van God, de Bijbel, het evangelie. En dat wel belangrijke principes binnen die wij hanteren bij de keuzes die we maken en hoe we naar de vrouw moeten zorgen. Het is net zo dat we de doopzeel lichten van mij stoel je wel wijs of net. Saai is net. Maar het is wel zo dat we vanuit die inspiratiebron verhouden tot uw omjouwing en tot uw leerlingen, uw ouders, maar ook tot uw personeel. En dat vinden wij mooi en dat vinden wij ook mooi om te vertellen. Nou, wat een belangrijke ontwikkeling is dat we dus net meer lokaal hebben van 30 leerlingen en nu hebben we Nederlands en nu hebben we geschiedenis. Dat is er nog steeds wel, maar ook is het zo dat ook voor HAVO VWO-onderwijs steeds meer componenten van praktisch gericht onderwijs inbedden worden. Dat krijgt een orenclaim en een orenvraag in het rondtegebroek. Dat kan betekenen dat je meer boetende squal moet doen.
Dus dat is gunstig voor u, in financieel opzicht. Maar dat kan ook opleveren dat we van AVO-lokalen die wat goedkoper te realiseren binnen, meer nadenken maken over lokalen waar we technologie en toepassing organiseren. Of O&O, onderzoek en ontwikkeling. Dus dat is een oor type van vraag krijgt, zodat je een wat oor onbod voor het verder brengt. De kern blijft kwaliteit op taal, rekening en burgerschap en digitale geletterdheid. Wat we echt zeggen, hier leven hoe zwaar. En als we denken in mensen, dan zullen we nou hier in Dokkum bij de Prenslocatie een instelling als Cineda, geweldige instelling, maar het parkeerplak staat vol. Dat is net goed voor u. Dat betekent dat er altijd post-corona is of net, ik ben geen wetenschapper, maar er is iets gebeurd maatschappelijk wat maakt dat meer mensen in de knoei komen. Wij merken dat op school. Dat is voor ons personeel zo. Wij merken dat we intensiever en soms moeilijker gesprekken met personeel krijgen, omdat die druk ervaren of wat voor reden dan ook. Dat zullen we. Maar we zullen dat ook bij gezinnen en ook bij ben. Dus het idee dat je binnen squallenmierschappen ook investeren in preventieve zorgvoorzieningen, waarbij het je eigenlijk voorkomen dat er uitval is of dat instellingen als Cineda nodig binnen, of misschien wel minder nodig binnen. Dat is logisch en wij vinden ook de gemeente op uw spaat die dat mij eens oppakken wil. Zo hebben we dat vernam bij de wethouder en dat spreekt dus aan. Dat is een goede zaak en dat is ook verstandig en ook een vorm van investeren in de toekomst. Nou, en de onderwijsalliantie in Dokkum en omgeving, die rent ook. Dat wordt steeds Pieter Jelles, het primair onderwijs, maar ook Pro-Dokkum neem ik weer. En ook Verda is een belangrijke partij voor u. Met name op het gebied van beroepsonderwijs. Dan hebben we dan een scholenpark A. Nou, wij zijn eigenlijk gewoon op het eind. Wie is met de ontwikkeling die we maken? Dit zijn sfeerbeelden uit uw programma van Eisen. Er is praat weer met uw personeel over van wat voor sfeerbeelden zullen we binnen. Nou, dat zijn deze afbeeldingen. Die komt bij Kaam. En wat zullen we stellen we voor is van boeten. Dat zijn dit soort beelden. Wat ik maar zien laten wil is, we zitten goed in de wedstrijd en er komen mooie beelden naar voren. En ja, die nodige huur, daar krijgen we zin in. En dan, nou ja, kunnen we de stap zetten, het perspectief verder. De verwachtingen die wij hebben, het is onpeken zijn, ik zal net in herhaling vallen. Het sport en bewegen is wel een punt van zorg. Dus er zijn kansen om geer te werken op Tolhuispark in het Iepenbierig gebied. Dan nog steeds is uw inschatting wel dat we in het bewegingsonderwijs krapte ervaren zullen. Als we naar Dokkum als geheel zeggen en we vinden het dan ook goed dat er een objectiveerd onderzoekje komt waarin dat al dan net blijkt. Maar het is wel relevant voor jou, ook met het oog op de doelstellingen van scholenpark A. Nou, we hopen dat we de vaart erin houden. Hè. We zitten nu in een fase dat de squallen aan zijn kleer binnen met hun programma's van Eisen. En wat net in je wil is dat de squallen dan aan zijn jelly en niks jaren. Omdat we er nog net helemaal uit binnen op een oorterrein. Dat is de intentie net, maar laten we er alles aan doen om de vaart mijlkoor in hetzelfde tempo in te houden. En ik had er vertrouwen in. Nou, en het laatste punt is eigenlijk al zijn, we zorgen in elk geval tussen Pieter Jelles en us dat we complementair denken blijven. Dus wij zullen net een Dalton-afdeling beginnen. Wij hebben een hele goede Dalton-afdeling in Dokkum, die is van Pieter Jelles. En wij de andere dingen heel goed. En zo ben je complementair en hebben ouders wat te kiezen. Dat is dus gezamenlijke verantwoordelijkheid hier in de regio, omdat we het voor ouders en voor ben doen. Dus geen concurrentie op ziekje, maar wel zwaar hier dat er een breed aanbod in stand blijft van gymnasium tot een mooi Dalton-onderwijs. Liedsuitstapje nog, het Joop me voor jou. Want we zitten nog maar iets in de maag vanuit het Dokkinga-perspectief en dat klinkt net onbeneemd litten. En dat is toch wel scholenpark B. De B staat overigens A, B, steeds, dan komt C of zo, maar laten we ervan uitzien dat B staat voor beroepencampus, dan bekt dat echt wel aardig. Wij als Dokkinga echt principieel de keuze maken, echt vanuit een maatschappelijk eegpunt, dat uw VMBO-onderwijs bimekojet. Dat is echt een principiële maatschappelijke keuze. Wij vinden dat die doelgroep VMBO ben, die het opleid worden voor het beroepsonderwijs, onze gouden hondjes, die passen goed bij elkaar, die binnen al sinds jaren dag Utelkoor, GT en BBKB. Wij vinden van uw Dokkinga, die doelgroep jet bij elkaar, die teams hebben elkaar een soort te bieden en die squallen die zo'n heel goed verschinken in zeg maar de toekomst van deze regio en in het bedrijfsleven van deze regio, het MKB, de metaalsector, de bouwsector, de dijkstra draaisters van deze wereld, die huis nodig. En ik, die GT-leerling, die het wat oer had en die het net zozeer misschien de hand uit de mouwen steekt, maar de tekeningen maakt en het voorwerk doet en de werkvoorbereiding enzovoort. Die ben en die doelgroep die het bij elkaar wat u betreft. Wees er nou net. Daarom had ik nog wel een hartekreet. Vat het zo op.
ondertitel ik even de knipeeg die ik erbij ha. Want ja, we hebben het vaak ook gouden handjes. Verkiezingsprogramma's die vol van, en zeker in Friesland, de beroepssector, daar maken we toch echt van ha. We beleiden het al hier met de moelen. Maar wat we nou wel zeggen, en dat is geen verwiet en geen sneeuw, maar dat is wel wat het is. Van Scholenpark A ben we in ontwikkeling, mooie plan. Scholenpark B op dit moment is er nog geen perspectief. Ik constateer dat. Dat moet gebeuren in het IHP. En Joas Rier ben ontzet daarin met het college om u als partner de hand te rekken en te zeggen wanneer ik over wat doen en hoe kunnen we daar een start in maken. Waarom is dat nodig? Op die manier gaan we van lege handjes naar perspectief van gouden handjes. En ik denk dat dat goed wijze zo. Echt weer. Wat doen we daarmee? Focus op het beroepsonderwijs. Verda is een partij die heel belangrijk is voor deze regio. En Verda had nog een beperkt aanbod, namelijk economische opleidingen en zorgwelzijnopleidingen. En Verda had het voornemen om echt meer te zien naar technische opleidingen. Dat kan net zonder u. En dat kan net zonder uw inzet vanuit de Dokkinga dat jij bij elkaar. Je moet dat begrijpen en je moet dat dus ook in dat beeld zien. Dus perspectief van Dokkinga voor een vakschoolenontwikkeling en Scholenpark B. Budget ook perspectief van beroepsonderwijs voor het mbo hier in de regio. Sport en bewegen wordt dan ook op de Bedade Strijdwij een uitdaging. Dus daar waar we het Jeru sport en bewegen hebben, speelt het ook op de Bedade Strijdwij dat we daar sportfaciliteiten hebben voor onze leerlingen, onze beroepsgerichte leerlingen. En dat we daar ook krapte ervaren, problemen ervaren in de kwaliteit van de voorziening. En dat we dus ook bij de gemeente en met de gemeente zien moeten naar het bewegings- en sportonderwijs onder de Bedade Strijdwij. Beste mensen, ik wil jou danken en eventueel rond te vragen. Ja. Ja. Nou, de laatste ronde, meesken. Wie werden twee enthousiaste verhalen binnen de vragen uit de zaal van de rietsleden? Ik zie ook meneer Kooistra van het CDA. Ja, dankjewel, voorzitter. Excuus zei de heer Veldman. De prognose van 24. Maar hoe binnen vierde prognoses van squallen? Want uiteindelijk, dat zei de heer Visser niet zegt van je besteedt toch van de populatie en van de BN. Maar hoe zit het met de prognoses verderop? Dus voor de... Ja, als je naar de toekomst bedoel je ook. Ja, nou ja, in het samenspel hadden bij de VO's kwam nou bijna 2000 leerlingen. Dokkinga College 1500 en Pieter Jelles 480 in die orde van grootte. Dus bijna 2000 leerlingen. Pro Dokkum had nog eens 200 leerlingen, dus dat is ook nog een factor. We zeggen dat we de echte krimp aardig hoorn hadden, dus dat we redelijk stabiliseren. En het verschilt een beetje per onderwijssoort. We zeggen nou binnen Dokkinga College dat we wat een verscholing hebben van GT naar HAVO-VWO bijvoorbeeld. Dus die totalen ben redelijk in beeld en die ben redelijk stabiel. Maar de onderlinge verhouding tussen Dokkinga en Pieter Jelles, dat is interessant. En binnen Dokkinga zelf op niveau zit er ook nog wel eens een verscholing. Meer leerlingen bij de GT ben misschien wel wat minder van de vakscholen. Nou, enzovoort. Dus dat is net goed altijd te volgen, maar daar mag ik op inspelen bij de nijbouwontwikkeling. Ja. Misschien even een aanvulling. Er is natuurlijk in deze hoeken altijd een heel negatief tocht over krimp en forse daling. Als je juist naar de berekeningen hebt, want er is een bedrijf die berekeningen doet voor ons allen, dus voor alle PO's-kwalen en VO's-kwalen, dan juist dat meerjarig er over een paar jaar nog een hele lietse krimp aankomt. Maar zeker net in die mate dan dat we zoveel lijn het doen denken wie, zeg maar. Dat is absoluut net aan de hand. Dus er vindt over een 15 jaar nog een lichte daling, maar dan hebben we het over echt 10, 20 per squalle. Maar echt net over grote forse dalingen. En de berekeningen die er nog binnen, die het redelijk goed van elkaar binnen en eerlijk zeg wel bijhouden worden, die gaan soms nog wel eens voorbij aan rondelijke ontwikkelingen. Als ik goed geïnformeerd ben, maar joh weet het misschien beter, binnen er ideeën over de ontwikkeling van de Mollema-locatie, van de Prins-locatie, van onder Bedade Strijdwij is ook nog een interessant plan op hand volgens mij. Dat zijn nog autonome ontwikkelingen waar het woningbouwplan is en waar dus mogelijk ook demografische impact in positieve zin voor het VO en voor het PO in zitten kan. Dus
op het moment dat zo zelfs via rikken kennen dat wanneer er vluchtelingenopvang plaatsvindt, om maar even Sietstritten te nemen, dat zo impact had kunnen nog op de squalvoorzieningen die we langjarig hier nodig hebben. Dat zijn nou autonome ontwikkelingen in jouw gemeente die nog net altijd heel prominent mij berekenen worden als plus op de leerlingontwikkeling. Dus daar moeten we de eigen net versluiten dat zich dat wel voordoet. Dus dat is echt nog een factor. Nog een lietse aanvulling van, ja, de prognoses, daar weet ik wat van. En dat die verschillen wijzen kennen mij in duo en hoorinstanties. Maar omdat het heegste nou pakt wordt voor de bouw. En toen dacht ik even, hey, wordt er ook verder jongen in dat verband? Nee, dat gebeurt nou. Dus de gemeente schudt mij uit naar de meerjarige ontwikkeling. Dus dat gebeurt zeker. En er wordt nou net terug uit bluft en heen inzet en de piek pakken we als standaard. Dus er wordt wel gewoon netjes doen, want we willen net bouwen voor leegstand. Dat willen wij net, want wij moeten het warm stoken en wij moeten er personeel inzetten. Dus beide hebben er belang bij om zo zorgvuldig mogelijk met publiek geld om te gaan. En we willen net bouwen voor leegstand. Beide net. Mevrouw Meinertsma van het FNP. Dank u wel, voorzitter. Ik heb 2 vragen. De eerste vraag is van de heer Veldman, denk ik. Want er is in verschillende presentaties nou eigenlijk praat over een breed VMBO. En jou bieden de EK VMBO aan. En dan ben ik even nieuwsgierig dat op het stuit dat het brede VMBO wellicht in de toekomst ontstiert. Draait Dalton daar dan in mei of blijft Dalton dan zeker op Scholenpark A? Want ik kan mij indenken dat dat nog wel wat effect had. Ja, dat zou best kunnen. Ja, maar wij blowen op het plek waar wij zitten. Daar hebben we heel duidelijk voor gekozen. En wij denken dat het goed voor u is. Dus ja, klopt. Oké. En dan is mijn tweede vraag. Sorry. In de presentaties wordt ik de heer Boer praat over Scholenpark B. En nou denk ik dat het een politieke vraag is, maar dat weet ik net helemaal zeker. Ik ben wel heel nieuwsgierig op wat voor termijn dat wij informatie krijgen over de ontwikkelingen van Scholenpark B. Nee, dat begreep ik. Ja, maar ik wil wel een antwoord, Jan, maar dat is net om mij. Deze vraag die, is wellicht te beantwoorden door meneer de Boer. Of Boer, sorry, zonder de. Of maat we hier op een later moment op weer omkomen. We zullen je eventjes van de microfoon komen willen dan? Ik kan de meesten tussen het volgen. De urgentie is bekend en er is ook vanuit het college in de loop van dit jaar dat er wel meer duidelijkheid gaat komen over hoe die Scholenpark B in de toekomst zich gaat ontwikkelen. Dus. Ja, nou, maar dat gaat ook eerst via het college en er zijn weer onderzoeken komen in de loop van het jaar gaande en daarmee komen de ontwikkelingen. En dan gaat het naar de raad toe van wat daar de plannen voor zijn. Dus, en ja, u ziet de relatie met A, dus er zijn meer mensen die erop zitten te wachten van wat moet daar gaan gebeuren. Dus ja, dat is in voorbereiding nog wel, maar wel in een pre-stadium. In de riff van het hier daar meer hoor. Ik zeg hier van meneer Postema van het FNP, die had ik nog een vraag. Nou, het is eigenlijk een beetje in het verlengde van wat mevrouw Meinertsma ik vreeg. Want de heer Visser die had het over het VMBO-GT, dat naar Scholenpark B moet. Maar dat er nou nog net duidelijkheid over is en dergelijke. Maar hoe zou je hem dan nou de oplossing uit Scholenpark A wil ontwikkelen wordt? Waar bloedt VMBO-GT dan op dit moment? Nou, als je de intentie en de insteek, het streven is helder. Dat heb ik verwoorden, dat hij de goed uithellen. Wat betreft de ontwikkeling van Scholenpark A is al sprutsen door de projectleider over een gefaseerde aanpak. In het vlekkenkaartje is nu binnen 12 locaties als onderzoekslocaties voor een mogelijke herhuisvesting van een PO-squallen. Dat is wat er eigenlijk verteld is. Daarbij is een van de locaties de GT. Zou dat de locatie worden waar het gebeuren moet, dan hebben wij een heel intensief gesprek te voeren over op welke termijn dus GT-leerlingen naar Scholenpark B kunnen, omdat ze in het paad zitten feitelijk. Zou het zo wezen dat de uitkomst van het onderzoek is dat ze eerst net in het paad zitten,
dan zit er in het tempo wat romte. Dus wat Wolles uitgangspunt hanteerd is en wat iedereen ook omjermt, is dat we geen fjordsmieten moeten in tijdelijke huisvesting. Dus dat we net moeten dat groepen leerlingen, het zij die van Pieter Jelles, het zij van de PO's kwam, zeker net, maar ook net van UZES kwam, dat die ergens even een soort van parkeerplek krijgen. Dat is in geen geval de intentie en ook net hoe we zorgen naar de ontwikkeling. Dus dat zijn vragen die wij deels ook hebben en die de komende maanden duidelijk worden moeten. Maar vooral gaan over het tempo waarin het gebeuren moet. Meneer Buurma van het FNP, ik van jou een vraag. Ja, weer een groot bombardement van informatie, maar een mooie presentatie, dus bedankt nog daarvoor. Daar willen wel wat interessant zijn, toch beide mannen die eigenlijk een beetje het schurk wat zien verdere inrichting en zo om. Maar er is in Verliezen een groot spookbeeld gecreëerd van de krimp. En Jim ging daar vrij nuchter over heen, maar dat het dan gewoon op mij valt. Daar wordt nu ook weer een aardig beeld oproepen van krimp van personeel, dus personeelstekort. Daar willen Trojo, de heer Visser, zijn van nou, de meesten die willen hier graag werken, dus daar zitten we net zo bij mij. Nou is eigenlijk van mijn beeld even, geldt voor het VO en het PO, dat er op dit moment dat net onder orde is. Dus eigenlijk ik nog wel even een vraag over het PO, maar ik over het VO. Van wat verwacht je in de toekomst van het aanbod van personeel? Het leraartekort. Wij moeten net naïef wezen en we moeten ook geen struisvogelpolitiek hebben dat we zeggen het besteedt net en het komt net. We zeggen nou ook, we staan met de VO's kwam bijvoorbeeld lopen we samen op met de FROS, de Friese opleidingskwam. Er zijn een heel soort VO's kwam in verenigen en we constateren wel dat het aanbod van stagiaires weer omrent. Dus we constateren wel dat er een god ons zit te komen en dat we wat krapte krijgen zullen, dat zal gebeuren. Ik hier in Dokkum, daar mag ik geen sprookjes over vertellen. Ik nou hebben we soms op het Dokkum situaties dat we soms moeilijk op specifieke vacatures meekrijgen. Toch ben ik een positief mens, want de extremes die we wel eens uit de Hoornstad jaren, dat hebben we hier op die manier nog net. En ik zeg ook gewoon wel dat uw regio, uw Friesland, maar ook uw Noord-Est-Friesland, toch gadelijk is van mensen om zich te vestigen. We hebben mooie dorpen, we hebben mooie stadjes en het vestigingsklimaat om hier te werken en te wonen in die mooie landschappen. Ik geloof erin dat dat een kwaliteit is die mensen die je werkje willen ook om jermie zullen. Dus in die zin ben ik positief. Maar om te zeggen, het internet en het valt wat af het VO. Nee, we hebben voor specifieke vakken als natuur, scheikunde, wiskunde. Soms in het eerste graads vakgebied specifieke bevoegdheden. Daar hebben we soms best wel eens klauwen om dat goed stal te gaan. Nou, een deel zetten we in dus in de Friese opleidingskwallen. Maar een deel proberen we ook te zien naar het bedrijfsleven. Dus een deel proberen we ook van uw partnerschap in mijn verhaal te zien, als we delen van onderwijs, ook op kwaliteit, mijn bedrijfsleven in de regio vorm gaan kennen. En dat is oorstinken en dat is ook wel eens een beetje spannend en voldoet het wel en nou, enzovoort. Maar dat zijn wel de dingen die we die we omgaan op die manier. Voor het PO kan ik net spreken, eerlijk zijn. Dus ik weet net dat dat nog vanuit de dames of vanuit de... Zou mevrouw Sinema misschien daar iets over vertellen willen? Ja, ik wil daar best nog wel wat over zeggen. Ik moet zeggen, vanuit Robol hebben we een aantal opleidingsscholen. Ook de Burgerschool is zo'n opleidingsschool. Dus we hebben een samenwerking met de NHL, waardoor wij PABO-studenten al heel vroeg binnen de school hebben. Heel erg meenemen in ons onderwijs. En we zien dat dat een hele fijne werking heeft, zodat we mensen vroeg binnen hebben en ook goede mensen binnen kunnen houden. En dat is dankzij de Stichting Robol, waar we voor werken. Dat is een prachtige organisatie om voor te werken. Dus wij hebben de luxe om mensen binnen te krijgen die we heel graag binnen willen houden. En de keuze te hebben daarin. Ja. Was die Anne? Dank u wel voor deze aanvulling, mevrouw Sinema. Binnen er op dit moment van u te nog meer vragen?
ik zie geen handen meer omheen, dan denk ik dat we deze jongen waarin dat we misschien al eventjes de thermometer stutsen haar in het proces. Het is eventjes zien, hoe lezen de zaken erheen. Het is een dynamisch proces. Er is een protte al bereikt, maar er staan ik nog een aantal uitdagingen te wachten. Ik wil meneer Boer van de gemeente bedanken voor zijn presentatie. De dames Cinema en Bijl en de heren Veldman en Visser. Dank voor de presentatie. Je hebt nog een belangrijk werk. Mijn protte enthousiasme dat hij met ons schellen. Dank voor meesten thuis, onwijzigen in de zaal. Wij rond de zaal af. Voor de meesten die hier onwijzig binnen is er aanst bij het loket nog een hapje en een drankje. En veel je vrij om met elkaar nog in gesprek te gaan. Als er nog vragen liggen hier vanuit het publiek, spreek de meesten aan. En meidje, we zijn aan deze informatieve jongen. Dank u wel.